succes. Zowel fokkers, eigenaren, organisatie, juryleden, iedereen maak er een paar mooie dagen van. Ik denk dat we de crème de la crème van het afgelopen keuringsseizoen hier de komende dagen gaan zien. Ook een gevarieerd programma van keuring tot dressuur, tot tuigen. We krijgen alles te zien de komende dagen. Heel veel succes. Het is bijna 8:55, een verzoek aan de deelnemers van de eerste rubrieken om naar de baan te komen. Dus graag Henk Veulens en Mary Veulens mogen inmiddels richting de baan komen zo. De jury is er klaar voor. Wij wensen iedereen heel veel succes. Dat we alle, dat kan ik kan beamen, die zingen bij, dat we allereerst telefoon. Wat gebeurt hier? En ik die zang op, ik kom het in de broek zakken, ik moet niks zeggen, want zangen met de bek heeft ze dan. Nou ja, en dan best dit wild. Ja. Dat vond ik wel. Maar ik denk, ja, godverdomme. Dan zag je ook aan de baan, tentjes dingen in de midden. Kwaltje begint die vierhoeken waar, of vrienden. Ik sta aan de andere kant, aan die kant van het tentje, ik vang die lijn op, pak dat kattenantje en blijkbaar stap ik 2 meter om dat tentje daar. Oh ja, zij zien natuurlijk daar, en ze moet dat blijven. Dat ging goed aan. Nou, dan is als nou is, daar stopt het niet wel, maar dat doet dan. Dus wat gaat jij nou nog een foto te maken? Ja, blijkbaar sting ik dat verkeerd en dan ben ik blijkbaar vergist. Goedemiddag. Ja, op de rode lappen. Ja, precies. Straks heeft het ik zitten, Zandstoel wordt ook goed. Ik denk dat dat is. En ik krijg geen wut zijn. Helemaal niks. Ik sting daar. Compleet. Nee, met vrouw. Ik denk, ik wil die discussie niet van horen. Ik wil het. Nou, en dik weer erbij. Wat? Ja. Ik hoop ook niet te veel. Laat mij verrassen. Maar wat ik ook doe, ik sta altijd fout. Laat ik ook staan. Ja, daarom. Heb ik weer wat? Nee, het staat niet aan de camera. Test. En dan willen we natuurlijk graag bij de beide keuringsbanen 1 en 2 zo dadelijk de eerste veulens tegemoet kunnen zien, zodat de juryleden die al klaarstaan daar ook hun werk kunnen aanvangen. En dan kan ik u nog melden dat we natuurlijk van deze 3 dagen ook via de livestream mee kunnen genieten. And I like to welcome all the viewers from abroad, and we hope we can bring you some exciting days with high quality Frisians. At the end of the program on Saturday, we will like to present to you the new champion overall 2023. And we hope, of course, that you enjoy the program. Once again, very warm welcome. Ja, en dan gaat ik boven de groot in het Fries even een paar welkom, want daar zit er in een wurksketten. Verwachten we in ring 1 de hengstveulens. U kunt zich aanmelden bij ringmeester Hettinga. Rijn Hettinga, u natuurlijk allemaal wel bekend. En de merrieveulens maken hun opwachting in ring 2, waar Pieter Landheer de regie heeft over de aan- en afvoer.
En zoals Henk al aangaf, we staan te wachten op de hengstveulens en merrieveulens. Toch graag een verzoek om op tijd bij de baan te zijn. We hebben een vol programma. We hopen vanmiddag om 2:30 af te sluiten met het algemeen jeugdkampioenschap. En daarna moet de baan weer geprepareerd worden om verder te gaan met de dressuur. Dus we zitten best wel strak in het pak vandaag. Dus graag een verzoek. Zorg dat u op tijd bij de baan bent. We hebben vanochtend 4 rubrieken hengstveulens en 4 rubrieken merrieveulens. En zoals het gewoonlijk bijna is, dan zullen de beste 2 meedoen aan het kampioenschap vanmiddag. Maar dat kan natuurlijk ook in een ring anders zijn. Mochten daar 3 of misschien wel meer potentiële kandidaten zijn, dan worden die ook zeker uitgenodigd. Dus wees niet bang, we proberen de beste uit de rubrieken vanmiddag in de kampioenskeuring te krijgen. En dan hopen we vlak voor de middag, na het ombouwen van de banen, dan proberen we in baan 1 verder te gaan met de Twentermerries. En in baan 2 gaan we dan met de Entermerries beginnen. Zijn beide 2 rubrieken, niet zulke grote rubrieken. En als dan alles goed verloopt, dan hebben we om 1 uur zullen we beginnen met de kampioenskeuring hengstveulens. Om 1:30 ongeveer met de kampioenskeuring merrieveulens. Nieuw natuurlijk, huldiging, kampioen beste veulen uit een stamboekmerrie. Een initiatief vanuit het stamboek en de fokkerijraad. Dat zal ongeveer om 2:15 zijn. Daarna kampioenschap enters, twenters. En om 2:30 hopen we te eindigen met het algemeen jeugdkampioenschap enters en twenters. Inmiddels is het klokslag 8:30. En wat ons betreft, en ook wat de jury betreft, mogen de eersten naar de baan komen. Henk en ik zullen de veulens even van naam bekendmaken. En voor de rest zullen we tijdens het keuren zo min mogelijk proberen te praten. We weten maar al te goed dat we graag de paarden in rust voorgebracht zien worden. En de microfoon, het geluid heeft nog wel eens invloed op de paarden. Dus we proberen tijdens het keuren eigenlijk zo min mogelijk te vertellen. Alleen, we proberen wel te vertellen wie er in de baan staat. En voor de rest houden we het kort.
Goed, het is 8:30 geweest. Ik ontwaar in de verte de eerste veulens. En ook Pieter Landheer die staat te wachten op het eerste veulen. En dan gaan we zo dadelijk van start met het eerste hengstveulen in ring 1. En waarbij catalogus nummer 1 aanwezig zal blijven. Die kunt u dus doorhalen. Nummer 2 komt de baan in. Ik heb net aangegeven dat we niet al te veel tijdens het keuren doorheen praten. Gewoon welk paard er staat. Ja, precies. Ook met het geluid van de paarden. Sommige, vooral met die oudere paarden, reageren nog op het stiekem. Kijk zoveel. Ja, jullie praten van mij. Voor de jury het eerste hengstveulens met catalogus nummer 2. Jimte van de Mersken. Geboren op 7 maart. De vader is Martsen 521, Sport Elite AA hengst. De moeder Tilly van de Boerenhoeve, een sterdochter van Lucas 324. Fokker-eigenaar Okkema Sirius Woude. In baan 2 hebben we nummer 31 staan. Ilse van der Heeplets. Vader Alger. Moeders vader is Tjalke. Fokker-eigenaar G. Altena Schaap uit Tijnje. Nummer 31 in baan 2. En de jury in ring 1, bestaande uit Annemiek Elzinga, Esther Rene Frans Smits, beoordelen dus op dit moment de jonge Martsen uit de Lucas, moeder van de familie Okkema. En in baan 2 staan Jolanda Slootjes, Johan van der Velde en Wil Thijssen als juryleden opgesteld.
Bij de hengstveulenscatalogus nummer 6 voor de jury, Xavier van Aaldering Frisians. De vader is Boet, 516. En de moeder Lopke H., een sterdochter van Tierde, 501. Fokker-eigenaren Nick en Nienke Aaldering in Drempt. Catalogus nummer 6, ring 1. Nummer 35, Ila van der Vij. De vader van dit merrieveulen is Faust in baan 2. Moeders vader is Epke. En de fokker-eigenaar is Ilona Bruinsma uit Warnsveld. Nummer 35 staat opgesteld in baan 2, rubriek merrieveulens.
Volgende hengstveulen voor de jury in ring 1, catalogus nummer 3. Wisse van Sparjebeurt, geboren op 17 maart. De vader is Waander 512 uit Iteke Jildo van de Brinkhof, een sterdochter van de hengst Elias 494. Fokker-eigenaar Marit de Vries in Hemrik. En uiteraard allemaal eerste premieveulens van het afgelopen keuringsseizoen die hier in Harig vandaag gaan strijden om de hoogste eer. Waarbij er dus uit elke groep een 1 of 2 veulens en wellicht zelfs soms 3 worden geselecteerd voor het veulenkampioenschap later vanmiddag. Een verzoek van de ringmeester bij baan 2, Merrie Veulens, graag naar baan 2. Merrie Veulens, graag met verzoek naar baan 2. Nummer 33 staat opgesteld in baan 2. Yveske. De vader van Yveske is Jurre. Moeders vader is Reinder. En de fokker-eigenaar is R. Breuren uit Zwanenburg. Nummer 33 staat opgesteld in baan 2. Jurre keer Reinder.
Bij de hengstveulens in de piste catalogus nummer 5. Wietse van Veldzicht, geboren 23 maart. De vader Herre 524. Moeder Venna van Veldzicht, een kroondochter van de hengst Harmen 424. Fokkereigenaren GGF van Dijkhuizen en MG Griffioen te Volga. Nummer 34 in baan 2. Xanne Flantje P. De vader van dit merrieveulen is Marcus. Moeders vader is Hessel. Fokker-eigenaar J. Peters uit Hogeloon. Nummer 34 staat opgesteld bij de merrieveulens in baan 2. Marcus keer Hessel. We willen graag merrieveulens hebben in de vooropstelling, zodat de jury mooi aaneengesloten kan blijven doorbeoordelen. Vervolgen we in ring 1 bij de hengstveulens waar de aanvoer prima verloopt tot nog toe met catalogus nummer 4, Wouter M. De vader is Jurre 495, de moeder Alina M, een sportdochter van Tjalle, fokker-eigenaar W. Meijer te Pijns.
Nogmaals een verzoek en eigenlijk wel een dringend verzoek. Eigenaren Merrie-Veulens, kom naar de baan. Eigenaren Merrie-Veulens, graag naar de baan. Bent u wellicht wat later gearriveerd, natuurlijk ook bijzonder welkom. We zijn intussen vanaf 8:30 begonnen in een tweetal ringen. Ring 1 met Hengstveulens en in ring 2 met Merrie-Veulens. Als start van de keuringsrubrieken van de paarden op de centrale keuring dit jaar, vandaag en morgen en zaterdag in Harig. Mooie locatie hier in de bossen van Gaasterland. Onze lintendames, weer keurig in het Fries kostuum, zoals de traditie dat ook voorschrijft. Froni van Asma van der Tol en Diane Hoisma, ook bij de dames bijzonder welkom. Jullie dragen bij aan de stijl en de sfeer van deze dagen. En daar zijn we best met elkaar trots op. De rubrieken veulens krijgen we zo de eerste rubrieken weer terug. Deze veulens worden op tal gezet. Maar even voor de duidelijkheid, de eerste 2 in dat tal staan op catalogusvolgorde. Dus dat is misschien niet de kwaliteitsvolgorde, of misschien wel. In ieder geval, de eerste 2 komen op catalogusvolgorde in de baan en de rest op talvolgorde. De jury zal ze dan van achteren naar voren bespreken. Dan hebben we bij de Hengstveulens intussen catalogus nummer 7 in de piste, Wieberen van de Ridderdiek. De vader is Bartele 472 en de moeder is Tessa van Tjerkgaast, een sterdochter van de hengst Andries 415. Fokker-eigenares mevrouw Duiven-Lettinga in Hartwerd. En in baan 2 staat opgesteld nummer 36, Wende van der Garewij. Vader Omer, moeders vader is Bobke. De fokker is C. Gerlsma uit Loeisen. En de eigenaar is J.H. Bosland uit Stiens. Nummer 36 in baan 2, Omer keer Bobke. Een dringend verzoek van de ringmeester in baan 2, 30 en 32, graag naar baan 2. We staan op u te wachten. 30 en 32, graag naar baan 2. En dan hebben we in de ring 1 laatst te beoordelen veulen van de eerste groep. En gaan we daarna dus kijken hoe de volgorde van de jury eruit gaat zien. En welke veulens of eventueel worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring later vandaag.
Pen in de aanslag kan ik u de eerste volgorde van de eerste groep hengstveulens melden. Schrijft u maar eventjes mee. 5, 7, 6, 4, 3, 2. Ik herhaal. 5, 7, 6, 4, 3, 2. Dat is op dit moment de volgorde. En gaat de groep in zijn geheel nog eens eventjes rondstappen, zodat de veulens wellicht iets meer in ontspanning ook hun stap kunnen tonen. En dat zou nog kunnen leiden tot een verschuiving in het voorlopig klassement. En dat wachten we rustig af. Ja, we wachten nog even op nummer 2. Is in aantocht. Loop maar door, dan kan hij zo dadelijk achteraan sluiten. Voorlopig dus, ik herhaal er nog maar een keertje voor u. 5, 7, 6, 4, 3, 2. Nummer 32 staat opgesteld in baan 2 bij de Merrieveulens. Zinder van der Melman. Vader Tiede. Moedersvader is IJzen. Fokker-eigenaar J. Melman uit Amsterdam. Nummer 32. Zinder, Tiede, keer IJzen. En in baan 1 heeft bijna Henk zijn kringetje alweer rond en klaar. En gaan we natuurlijk niet alleen van de veulens genieten, maar ook van de dames in de prachtige Friese kledij, klederdracht, die de lintjes zullen gaan ophangen. Goed, dan gaan we beginnen met het bespreken, want de volgorde die blijft zoals die nu is. En dan mag ik 2 alvast uitnodigen om hier op te stellen. 2 mag naar binnen komen om hier voor de jury even op te stellen. En dan geef ik het woord vervolgens aan mevrouw Annemiek Eltinga voor de toelichting. En zo gaan we de hele rij compleet eventjes langs tot en met nummer 1. Annemiek Eltinga, aan jou het woord. Goedemorgen. Welkom op dit prachtige paardenevenement, de Centrale Keuring in Harig. Vanochtend zijn wij, Esther Reen en Frans Smits en ik gestart met een kwaliteitsvolle rubriek hengstveulens. Nummer 2 is een rastypisch veulen met een schuinschouder, positieve kruisligging, een vlotte stap en een ruime gedragen draf. Mag opstellen. Bedankt voor de presentatie. Nummer 3. Ze mogen wat sneller komen, of niet? Nummer 3 is een rastypisch veulen met een sprekend oog, evenredig gebouwd, goed ontwikkeld, positieve kruisligging en correct beenwerk. Het veulen heeft een vlotte stap en een correcte draf. Bedankt voor de presentatie. Nummer 4 is een evenredig gebouwd veulen met een verticale hals, een schuin schouder, hoogbenig. De stap heeft voldoende tact. De draf heeft veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie.
Nummer 6 is een langgelijnd hoogbenig veulen. Heeft lange koten, de stap heeft voldoende tact, de draf heeft veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. De op kop geplaatste veulens zijn op catalogvolgorde geplaatst. Nummer 7 is een veulen met een sprekend hoofd, met een goede romprichting, een sterke bovenlijn, positieve kruisligging. De stap is actief, de draf heeft veel souplesse en ruimte. Bedankt voor de presentatie. Nummer 5 is een goed ontwikkeld veulen met een verticale hals, opwaarts gebouwd en een correcte bovenlijn. De stap heeft een goede tact en ruimte, de draf veel houding, balans en ruimte. Bedankt voor de presentatie. De op kop geplaatste veulens nummer 5 en 7 worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Eigenaren, gefeliciteerd. Dankjewel, Annemiek Elzinga. Namens de jury het woord voerend voor deze eerste groep. Met een mooie duidelijke uiteenzetting en uiteindelijk een uiteindelijke uitnodiging aan de 2 hoogst geplaatste veulens. In dit geval Wietse van Vieltzicht, de Herre maal Harmen van de combinatie van Dijkhuizen en Griffioen uit Vollega. En vervolgens Wieberen van de Ridderdijk. Bartele maal Andries van mevrouw Duiven-Lettinga in Hartwerd. En uiteraard ook complimenten aan de overige inzenders van deze groep. Kwaliteitsvolle veulens in het afgelopen keuringsseizoen. Alle voorzien van een eerste premie. Maar uiteindelijk zullen we vanmiddag kijken wie eventueel het kampioenschap bij die hengstveulens in de wacht gaat slepen. 2 kandidaten alvast geselecteerd. Verwachten we de volgende groep uit de groep hengstveulens ring 1, de tweede groep 1B. In baan 2 hebben we inmiddels al nummer 29 opgesteld voor de jury. Wilma A.L., een jonge Gosse, moedervader is Hessel en de fokker-eigenaar is A. Leijendekker uit Witmarsum. Nummer 29 staat opgesteld in baan 2, het merrieveulen uit de combinatie Gosse keer Hessel. Rubriek 1b. Catalogus nummer 8 voor de jury. Isbrand van Rieske Dame. Geboren 12 april. De vader is Omer 493. Moeder Rieske Dame. En die stamt af van Wiemer 461. Ster. Fokkereigenaar F. Plantinga te Surhuizen. Even een vraagje aan de eigenaar van nummer 30. Als die aanwezig zijn, wil die zich even graag melden. Wij hebben nummer 30 nog niet in de vooropstelling. En ook niet een afmelding gekregen. Anders gaan we deze rubriek 2 merrievullens zo op tal zetten. We wachten nog even op nummer 30. Mocht die er niet zijn, of meldt hij zich niet binnen 5 minuten, of nou ja, misschien wel 2 minuten, dan gaan we over tot op tal zetten van rubriek 2a, want we willen graag door.
de veulens in baan 2. De eerste groep merrieveulens willen we graag in de volgende volgorde binnen hebben. En de eerste 2 staan op catalogus volgorde. 29, 35, 34, 36, 32, 31 en 33. Dus nogmaals, de eerste 2 lopen op catalogusvolgorde. 29, 35. Dan krijgen we 34, 36, 32, 31 en 33. En zo hebben we de eerste rubriek merrieveulens inmiddels gehad. En lopen ze in kwaliteitsvolgorde in de baan. Maar zoals ik al aangaf, de eerste 2, die waarschijnlijk dan nog gaan terugkomen voor de kampioenskeuring, die lopen op catalogusvolgorde. Gaan we tussendoor eventjes naar catalogus nummer 11 in de ring hiernaast bij de hengstveulens. Willem Jelle van Vee, een jonge Nane, 492, geboren op 20 april. De moeder is Vrouwke, een felle 422-dochter. Fokker-eigenaar Esther van der Veen in Oudeborn. De jury is eruit en ik geef de microfoon aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. En wat een luxe is het om hier te mogen keuren onder deze omstandigheden. En zo'n mooi koppel eerste premie merrieveulens voorgeschoteld te krijgen. En dan zet ze maar eens op tal, waarbij alles weer mee gaat tellen. Maar we zijn eruit. We gaan als eerste bespreken veulen nummer 33. Een degelijk gebouwd veulen, sterk, een goede bovenlijn, beenwerk voldoende, een vlotte stap en een draf met veel houding en afdruk. Dankjewel voor deze presentatie. Dan hebben we veulen nummer 31. Een veulen met een mooi sprekend hoofd, een goede kruisligging, hoogbenig, een mooie actieve stap en een draf waarin we veel lossigheid en ruimte zagen. Dankjewel, veulen nummer 31. Dan hebben we met veulen nummer 32 een langgelijnd hoogbenig veulen met een lange verticale hals. Beenwerk goed van kwaliteit, lang gekoot, een actieve stap en een draf waarbij we veel buigingen in het achterbeen zagen. Dankjewel, veulen nummer 32. En met veulen nummer 36, veulen met de meeste rasuitstraling binnen deze groep. Onder andere door het sprekend hoofd en een goed gevormde hals. Voldoende van bouw, fijn beenwerk, een vlotte stap en een makkelijke draf met veel ruimte. Dankjewel voor deze presentatie, veulen nummer 36. Met veulen nummer 34 hebben we een veulen aansprekend in de rasuitstraling, een positieve romprichting en een mooie kruisligging, een ruime stap met mooi gebruik van het voorbeen en een draf waarin we afdruk en ruimte zagen. Dankjewel, veulen nummer 34. En dan op catalogusvolgorde bespreken we de 2 veulens die we graag terug willen zien in het kampioenschap. De omschrijving van veulen nummer 35. Een aansprekend veulen wat rastype betreft, langgelijnd en hoogbenig met een goede romprichting. Kruisligging ook opvallend positief. Een actieve stap met tact en ruimte, mooi door het lichaam. En een ruime draf met tact en souplesse. En rest nog de omschrijving van veulen nummer 29. Aansprekend qua rastype,
door het sprekend hoofd en de lange hals een goede bovenlijn, in zijn totaliteit een langgelijnd veulen. De stap is actief en in de draf zagen we veel houding, afdruk en balans. Deze twee veulens, 29 en 35, zien we graag later terug. Dankjewel. Dankjewel Jolanda, weer voor de hele mooie, correcte uitleg van deze hele mooie groep merrieveulens. Waarvan we er 2 vanmiddag terug gaan zien voor het kampioenschap. En natuurlijk dan ook alweer een verzoek aan de volgende rubriek merrieveulens. Wilt u graag naar de vooropstelling komen? Zijn we in ring 1 toe aan catalogus nummer 10 voor de jury Jesper R.S. van Top en Twel, geboren 18 april. De vader is Alwin 469 uit Wiske R.S. van Top en Twel, een stamboek, preferent en prestatiemerrie. De vader is Brandes, fokkereigenaren van deze Jesper R.S., firma Schra en Winia uit Oppenhuizen. Bij de merrieveulens, intussen voor de jury, catalogus nummer 37, Jinte van Noorderwien. De vader is Omer 493. Uit Twinkeling van het Gelok, een sterdochter van oud-kampioen Hengst Tjalle 454. Fokkereigenares Maria Jintes in Uithuizen. Bij de hengstveulens catalogus nummer 12, Walt van de Hargerweg, geboren op 21 april. De vader is Auwert 514. De moeder Vennaka, een sterdochter van de hengst Dries 421. Fokker-eigenaar N.J.M. Kooijman te Schorel.
Graag Merrie Veulens naar baan 2. Graag Merrie Veulens naar baan 2. In baan 2 staat opgesteld Wieteke van de Ridderdijk. De vader is Ulbran. De moeder is een stermerrie uit Wietse. Fokker-eigenaar Aduiven, een Lenninga uit Hartwerd. Nummer 38, Ulbran keer Wietse. Opgesteld in baan 2 bij de Merrieveulens. Catalogus nummer 14 in de ring bij de hengstveulens. Jip van Dulve, geboren 25 april. De vader is Ulbron 502, AAA sporthengst. Moeder Janneke van Dulve, model AA. Moedersvader Tjalke 397, fokker-eigenaar WPH van Tilborg in Wijk en Aalburg. Horen we graag even voor wat betreft de hengstveulens of catalogus nummer 9 aanwezig is. Dan moet hij heel snel deze kant op komen. Van de heer S.B. van Goor uit Veningen. Spoed richting vooropstelling, nummer 9.
Wijkje van de Sliert. Staat opgesteld, nummer 40 in baan 2. Tiemen keer Norbert. Fokkereigenaar Vetsus Gordanus uit Sloten. Nummer 40, Tiemen keer Norbert in baan 2. Advocaatje, leef je nog? Advocaatje, leef je nog? Ingrid, leef je nog? Ingrid, leef je nog? Jij bent nog net zo terug. Heb je nummer 9 intussen, Rijn bij de piste? Goed zo, dankjewel. De volgende Ulbron voor de jury, nummer 13, Wessel van het Kroese Bjemke, geboren op 25 april. Zoals gezegd, de vader Ulbron 502, moeder Lieke van het Kroese Bjemke, ster en sport van Wiert 409, fokkereigenaar A.O. Dekker te Bakkeveen. Nummer 41, inmiddels in baan 2. Rubriek 2b, Merrieveulens, de tweede rubriek Merrieveulens die gekeurd worden. Warber van de Klaprooske. Vader Gosse, en moeders vader is Stendert. Fokker-eigenaar J. Bosma Dijkstra uit de Makkum. Nummer 41 staat opgesteld in baan 2. Gosse keer Stendert. Van de redactie?
En als dan zo dadelijk nummer 9 hier in ring 1 nog verschijnt, dan kunnen we ook die groep afsluiten en gaan we over tot de plaatsing in diezelfde ring. En kunnen de deelnemers uit rubriek 1C zich alvast zo langzamerhand ook gereed houden om aansluitend in diezelfde ring 1 te verschijnen. Nummer 44 staat opgesteld in baan 2, Zwaantje van Wagensveld. De vader is Boet, de moeders vader is Rindert en de fokker-eigenaar is van Wagensveld uit Ede. Nummer 44 opgesteld bij de Merrieveulens in baan 2, Boet keer Rindert.
Voor de jury, catalogus nummer 9, laatste veulen uit de tweede groep, hengstveulens. Wessel V.G., geboren 15 april. De vader is Maurits 437. Moeder Tieske van het Smitjesland, vader Arnold 471. Fokkereigenaar S.B. van Goor te Veningen. En dan gaan we aansluitend die veulens uit die tweede groep plaatsen. Goed, dan kunt u in de buurt blijven, want we gaan over tot het voorlopig klassement in deze tweede groep hengstveulens. Pen in aanslag, schrijft u maar even mee. 11, 14, 10, 13, 12, 9 en 8. Ik herhaal ze voor u. 11, 14, 10, 13, 12, 9 en 8. En dan gaan we rondstappen met deze groep. En dan horen we uiteraard straks bij monden van woordvoerder en voorzitter van de jury, mevrouw Annemiek Elzinga, hoe het gesteld is met de kwaliteit van deze groep. En wie er worden geselecteerd voor het kampioenschap later vanmiddag.
En dan mag ik de volgende groep, rubriek 1C, alvast uitnodigen om ook richting de vooropstelling te komen. Veel kwaliteit in de baan. Allemaal eerste premieveulens uit het bijna afgelopen keuringsseizoen 2023. Op diverse keurings- en fokdagen bekroond dus. Waarvan sommigen zelfs tot kampioen. Maar hier beginnen we allemaal weer op 0. En zijn de kansen voor al die veulens weer gelijk. En uiteraard bestaat er zelfs tussen eerste premieveulens dan nog weer verschil. En ondertussen zijn de dames Elzinga en Reen en de heer Smits nog druk aan het overleggen met betrekking tot de definitieve plaatsing in deze groep. Nummer 42 staat opgesteld bij de merrieveulens, Jara LW. De vader van deze merrieveulen is Faust. De moeder is Hester LW. Een stepreferentie merrie uit Jisse. En de fokker-eigenaar is Ludema uit Wistbarsum. Nummer 42 in baan 2, Faust keer Jisse. Nummer 10 gaat naar de koppositie. En 14 gaat nog voor 11. Dus we krijgen de kopgroep 10, 14 en dan 11. Als ik de jury juist vertaal. En zo zie je dat zo'n voorlopig klassement dan toch nog wordt aangepast en dat je eigenlijk 2 nieuwe kopveulens te zien krijgt. We geven het woord voor de toelichting aan mevrouw Annemiek Elzinga. En zij begint uiteraard met catalogus nummer 8. Annemiek, aan jou het woord. Dankjewel Henk. Wederom een kwaliteitsvolle groep hengstveulens. Nummer 8 is een royaal ontwikkeld veulen, lang gelijnd, hoogbenig, schuin schouder en heeft fijn droog beenwerk. De stap heeft voldoende tact, de draf heeft het veulen een goede zelfhouding. Bedankt voor de presentatie. Nummer 9 is een veulen met veel front, goed ontwikkeld, droog beenwerk, een actieve stap met voldoende ruimte. De draf heeft het veulen veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Nummer 12 is een rastypisch veulen met een goede halsvorm, lang gelijnd, schuin schouder. Het veulen heeft een vlotte stap en in de draf veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Nummer 13 is een rastypisch veulen met een sprekend hoofd, een goede voorhand, positieve kruisligging. De stap is actief. De draf is een gedragen draf met veel ruimte en houding. Bedankt voor de presentatie. Nummer 11 is een rassig veulen met een verticale hals, opwaarts gebouwd. De stap heeft voldoende ruimte en tact. In de draf heeft het veulen veel houding en lichaamsgebruik en een schakelend vermogen. Bedankt voor de presentatie.
Nummer 14 is een royaal ontwikkeld, hoogbenig veulen, lang gelijnd, goede romprichting, een ruime, actieve stap. In de draf veel houding, balans en ruimte. Bedankt voor de presentatie. Nummer 10 is een veulen met een aansprekend front, evenredig gebouwd, positieve kruisligging, fijn beenwerk en royale hoeven. De stap is ruim en heeft een goede takt. De draf heeft veel houding en balans en veel schoudervrijheid. Bedankt voor de presentatie. De 2 kopnummers, nummer 10 en 14, mogen terugkomen voor de kampioenskeuring. Eigenaren, gefeliciteerd. Mooie, duidelijke uiteenzetting van mevrouw Annemiek Elzinga bij deze tweede groep. En zoals ze zei, nummer 10 en nummer 14 verwachten we terug voor het kampioenschap. 10 Jesper R.S. van Toppen-Tewel. De Alwin Keer Brandes van de combinatie Schra en Winia in Oppenhuizen. En vervolgens 14 Jip van Dulve de Ulbron maal Tjalke van WPH van Tilburg in Wijk en Aalburg. En u ziet sommigen al rondlopen met die fraaie nieuwe kalender. In het kader van de Frisian Horse kalender krijgen alle koppaarden deze dagen een exemplaar beschikbaar gesteld door de organisatie die verantwoordelijk is voor de uitgave van die kalender. Hij is uiteraard ook te koop straks in de stand. En natuurlijk van harte aanbevolen met dat hele belangrijke en zo goede doel, de KWF, de kankerbestrijding, een initiatief van Sabine Zwaga, haar zus en Laurens Mellema. Dit omdat ze ieder op persoonlijke redenen hiermee in aanraking zijn gekomen en vanuit die positie hebben gemeend om ook daadwerkelijk een bijdrage aan de fondswerving van die kankerbestrijding te leveren. Een prachtige kalender met alle hengsten dit jaar in een van de Friese 11 steden afgebeeld. Nummer 43, Gentle van Twillens. Gosse keer Deutschen. Fokker-eigenaar G.J.J. Boersma en bijlaat uit Stegeren zijn de eigenaren van dit merrieveulen in baan 2. Gosse keer Deutschen. Nummer 43 in baan 2. Keurig op tijd binnen. Rubriek 1C. Catalogus nummer 15. Ike Douwe E. Geboren op 25 april. De vader is Marcus 491. Triple A. Moeder Zilver van Zweltje Staten. Een sport Triple A Merrie van Pier 448. Fokker E.H. de Groot in Chalbert. En in eigendom bij Suzanne Frenken Kessels in Roermond.
Nummer 39, Wende van de Wendehoeve. Staat opgesteld in baan 2. En Waander keer Maiko. Fokker-eigenaar Hakkenberg uit Kiel-Windeweer. Nummer 39 in baan 2 bij de Merrieveulens. Rubriek 2b, Waander keer Maiko. Voor de jury, ring 1, catalogus nummer 19, Jomme B. van Jonkersloon. Geboren op 10 mei, de vader Herre 524. Moeder Brecht van de Miertwij, een kroonmerrie van de hengst Hette 481. Fokker-eigenaar Hanegraaf in Jonkersloon.
Catalogus nummer 16 in ring 1. Winner Bourm Deladix, wat een welluidende naam. Geboren op 2 mei. De vader Jurre 495, de sportelite triple A-hengst, 5-voudig kampioen. Moeder Eke van de Twaameterlene, een sterdochter van Jisse 433. Fokker-eigenares Monique Dix in Hasselt. Rubriek 2b gaan we op tal zetten. En dat houdt in dat we de voorlopige volgorde binnenkrijgen. Maar de eerste 2 lopen op catalogusvolgorde 37-44. Daarna krijgen we nummer 40, 41, 42, 38, 43 en 39. Rubriek 2, de tweede groep merrieveulens, krijgen we op tal in baan 2 nummer 37 en nummer 44. En dan krijgen we nummer 40, 41, 42, 38, 43 en 39. Nummer 37 is inmiddels in de baan. Nummer 44. Dan krijgen we nummer 40. 41. 42. 38. 43 en 39. De groep is weer compleet. Rubriek 2b. De tweede groep merrieveulens stappen mooi rond. En ik geef de microfoon aan mevrouw Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. Weer een groep duidelijke eerste premieveulens. Weer wordt alles bekeken en moeten we ze op volgorde gaan zetten. En we hebben geplaatst nummer 39. Een veulen met een heel sprekend hoofd, goed ontwikkeld, hoogbenig met een lange hals. Een mooi kruis, ook qua lengte en qua ligging. Beenwerk is voldoende droog. De stap, dat wilden ze vandaag niet echt laten zien. De draf, daarin tonen ze wel veel buiging, maar ze was wat drukker bezig vandaag met het zoeken naar de uitgang. Vandaar deze plaatsing, maar bedankt voor het presenteren. Dan hebben we catalogus nummer 43. De veulens liggen allemaal dicht bij elkaar qua geboortedatum. Dit veulen vonden we net iets minder ontwikkeld. Maar dat deed niet af aan de lichte hoofd-halsverbinding die we zagen. Een hele positieve kruisligging. Fijn en droog beenwerk, een actieve stap en een ruime draf met mooi gebruik van het voorbeen. Dank je voor de presentatie.
Een veulen met een aansprekend rastype, in verband met het mooie hoofd en de lange hals, een sterke bovenlijn en een lendenen. Beenwerk is fijn en droog, de stap is actief en de draf toont veel houding. Dank je voor het presenteren. Nummer 42, een veulen wat ook veel rasuitstraling heeft. Een sterk gebouwd veulen met goede kruislengte. De stap bleef wat voorzichtig, maar een draf met veel front en veel buiging in het achterbeen. Dank je voor de presentatie. Veulen nummer 41, een hoogbenig veulen met een mooie schouderligging. Beenstanden zijn positief. Een actieve stap en een draf met houding, afdruk, mooi gebruik van het voorbeen en een veulen wat netjes vertrok. Vandaar deze plaatsing. Dan hebben we veulen nummer 40, een veulen wat opvalt met een heel mooi hoofd, goed ontwikkeld, een goede halsvorm. De bovenlijn is sterk en een hele mooie kruisligging. Fijn en droog beenwerk, een veer met veel souplesse en een draf met een mooi gebruik van het voorbeen en ruim. En op catalogusvolgorde hebben wij nummer 44 nu staan. Een veulen met een goede halsvorm, een sprekend hoofd, schouder en kruisligging vallen positief op. Beenstanden zijn positief. De stap is ruim met mooi gebruik van het voorbeen en een mooie reizende draf, vandaar deze plaatsing. En op catalogusvolgorde nummer 37, een veulen met een mooie verticale lange hals, een sprekend hoofd, ook een hoogbenig veulen met een positieve kruisligging. De stap is vlot, met ruim en mooi vanuit de schouder. En ook in de draf zagen wij een mooie zelfhouding met ruimte en afdruk. Veulen nummer 37 en 44 zien we graag terug voor de kampioenskeuring. Eigenaren proficiat. Ga ik nog snel even 18 introduceren aan u. Jouke van Schaefer, een jongen Hilbrand 525. Moeder Renske Sjoe, een jongen Lolke 371. Een fokkereigenares Janneke Schaefer in Zwolle. In baan 2 gaan we verder met de rubriek 2C, de merrieveulens. Graag naar de vooropstelling. 2C, vanaf nummer 45. En toch even een verzoek. Kom met uw veulens naar de baan. We liggen inmiddels toch een 20 minuten achter. En we willen toch vanmiddag op tijd ook weer met de kampioenskeuringen beginnen. Maar daar achteraan hebben we natuurlijk ook nog het dressuurgebeuren wat door moet gaan. Dus een verzoek aan de eigenaren. Kom met uw veulen op tijd naar de baan. Nummer 45 komt inmiddels binnenstappen. Wieneke van de Hoge Geest. Een Gosse keer Tonjes. Fokker-eigenaar MC Bakkerschoon uit Akersloot. Nummer 45. Gosse keer Tonjes. Staat opgesteld in baan 2.
Catalogus nummer 17, Xabi van Vriesburg. Geboren op 5 mei dit jaar. De vader kampioenshengst Jurre 495. Moeder Xantippe van Sinada. Een jongen Gjalt 46. Fokkereigenares W.P. Elzinga en A.J. Roos te Nijenholt-Pade. Nummer 48 komt in baan 2 bij de Merrieveulens. Wieke Lauwers. En Wieboud. Uit een stamboekmerrie van Tjalle. En de fokkereigenaar J.H. Boersma uit Kolmerpomp. Net kwam even de vraag van iemand die een stamboekmerrie had. We weten allemaal dat we een nieuwe prijs hebben voor het veulen uit de beste stamboekmerrie, veulenboekmerrie. De jury houdt deze veulens zeker in de gaten. Zijn ze niet geplaatst voor het kampioenschap, dan zullen we toch uit iedere baan een veulen nemen die gaat strijden om dit kampioenschap. Wordt u bij de eerste 2 geplaatst, dan weet u dat u sowieso ook voor het algeheel kampioenschap meedoet. Zit u daar niet bij en is er in die baan vandaag geen ene gevallen, dan zal er toch een veulen uitgezocht worden door de jury die mee gaat doen voor het kampioenschap. Beste merrie of beste hengstveulen uit een stamboekmerrie. Deze 2 gaan tegen elkaar strijden en er zal 1 prijs te vergeven zijn.
Dus we zoeken er bij de merries de beste eruit en bij de hengsten de beste eruit. En die gaan met elkaar strijden. En dan krijgen we te horen wie het begeerde lint gaat winnen. En de prijs mee naar huis mag nemen. Oh, hier zit ook nog een half uur. Dan gaan we weg. Voordat hij op de tafel ligt. Precies. Dat is gezeik weer. Dan heb je dat gezeik weer. Met elkaar in staat hij niet, dus die gaat allemaal wel Dat goed. gezeik wordt wel even. Oh, je bent hier. Sorry. Bij 15 al hand. Ja? Je moet even hier een streep zetten. En dan hebben we nog ja, Wald van de Ridder. ...20 dus afgemeld, zal niet verschijnen. Dan gaan we door met 21 bij de hengstveulens. Wald van de Ridderdiek, geboren op 19 juni. De vader is kampioenshengst Johannes 484, sportelite AAA. Moeder Lente van de Ridderdiek, een kroonmerrie met een dubbel A achter haar naam. En die is van Alwin 469. Fokkereigenaar is mevrouw Duivel-Lettinga in Hartwerd. En dan gaan we zo dadelijk die groep ook plaatsen. En verwachten we de laatste groep van hengstveulens in dezelfde piste. En willen we in diezelfde ring daarna beginnen met de Twentermerries. Wikke Jutta van Harkesiel staat opgesteld in baan 2, nummer 47. Gosse Kistendert, fokkereigenaar NJ, EP uit Witmarsum.
Nummer 47, Gosse keer Stendert, staat opgesteld in baan 2. Rubriek 2C, Merrieveulens. Voorlopige volgorde rubriek 1C, 18, 19, 21, 16, 17 en 15. Ik herhaal, 18, 19, 21, 16, 17 en 15. En dan gaan we rondstoppen in die volgorde. En dan vraag ik de laatste groep, rubriek 1D, om deze ook naar de vooropstelling te brengen, zodat we hier aansluitend mee door kunnen. En dan verwachten we daarna dus de Twentermerrien in dezezelfde ring 1. De jury is eruit. Dan gaan we beginnen met de bespreking en het woord is aan woordvoerder mevrouw Annemiek Elzinga. Dankjewel Henk. Wederom een kwaliteitsvolle groep veulens. Nummer 15 is een veulen met een sprekend hoofd. Evenredig gebouwd, fijn beenwerk, een vlotte stap. De draf heeft veel souplesse, houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Dan bespreek ik even veulen nummer 17. En 17 is een rassig veulen, wat goed ontwikkeld is met een goede romprichting. Het veulen is evenredig gebouwd. Het veulen is ook hoogbenig, met hard en droog beenwerk. De draf was lichtvoetig met voldoende souplesse. Bedankt voor de presentatie. Nummer 16 is een rastypisch veulen met een goede halsvorm, lang gelijnd. Kruis heeft veel lengte en een goede ligging. De stap is actief. De draf heeft het veulen veel houding en veel schoudervrijheid. Bedankt voor de presentatie. Nummer 21 is een rastypisch veulen met een sprekend hoofd, evenredig gebouwd, goede schouderligging en lange koten. De stap is vlot, de draf heeft het veulen veel houding, goed schakelend vermogen en veel balans. Bedankt voor de presentatie. Nummer 19 is een veulen met veel front, goede halsvorm, sterke bovenlijn, positieve kruisligging,
De stap is voldoende takmatig. De draf heeft het veulen een goed schakelend vermogen, veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Nummer 18 is een veulen met een sprekend hoofd, goede voorhand, evenredig gebouwd, correct beenwerk en royale hoeven. De stap is ruim en heeft veel lichaamsgebruik. De draf heeft het veulen een goede houding en veel ruimte. Bedankt voor de presentatie. Sena van Prijs staat opgesteld in nummer 49 in baan 2. Keer. Nog niet helemaal klaar. De 2 op kop geplaatste veulens nummer 19 en 18 worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Eigenaren, gefeliciteerd. Sorry Annemiek. Dankjewel Annemiek Elzinga voor je duidelijke uiteenzetting met betrekking tot de kwaliteitsvolgorde in deze groep. Uitgenodigd derhalve dus voor de kampioenskeuring in willekeurige volgorde 18 Jouke van Schever, een Hilbrand keer Lolke van Janneke Schever in Zwolle en 19 Jomme B. van Jonkersloon, een herre maal hette van C. Hanegraaf in Jonkersloon. Laatste groep hengstveulens wachten we op rubriek 1. Rubriek 1D. En daarna dus de Twentermerrien houdt deze ook op tijd gereed. Een mooie, vlotte voortgang hier in ring 1 bij de hengstveulens. Volgende veulen in aantocht. Catalogus nummer 24 stel ik u voor. Is Wilman van de Burenmurg Grien. De vader is Herre 524. De moeder Vetje van het Skar. Moedersvader Hette. Herstelmoedersvader Alwin, fokkereigenaar Anna Spoelstra van de Buren in Ameland. 24 Herre maal Alwin. En 23 kunt u alvast doorstrepen, die zal niet verschijnen.
Nummer 46 staat opgesteld in baan 2. Imre van Bloemhof. Een tiende uit een Johannes. De fokker is F. Bloemhof en J. Bloemhof Bolsward. En de eigenaar is F. Bloemhof uit Bolsward. Nummer 46 in baan 2. Tiende keer Johannes. Een verzoek van de ringmeester baan 2, nummer 51, bent u aanwezig. Nummer 51, bent u aanwezig, we staan op u te wachten. Voor de jury in ring 1, 25, Yuki van de Stoeken. Geboren op 12 juni. De vader is Auwert 514. De moeder Noortje van Adelbergen, sterdochter van Lodewijk 431. Fokkereigenaar Berend Meester in Warten. Auwert maal Lodewijk.
En inmiddels staat nummer 50 opgesteld in baan 2. Rubriek 2C, Mary Vullens. Willemien is een jonge herre. Moeders vader is Alwin. Fokker-eigenaar W.E. van der Velde uit Koudem. Nummer 50, Willemien, herre keer Alwin. Staat opgesteld in baan 2 bij de Mary Vullens. ...28 voor de jury. Willem van het Tolhekke, geboren 24 juni. Vader Johannes 484. Moeder Senna, sterdochter van Andries 415. Fokkereigenaar Astrid ten Bos in Nijensleek. Nummer 52 in baan 2. Bij de Mary Vullens, Wimke van de Attersweg. Een jonge herre. Moeders vader is Epke. Fokker-eigenaar D.W. Plantinga uit Vrouwenparochie. Nummer 52 staat opgesteld voor de jury. Ik hoor net van de ringmeester nummer 51 krijgt nog 2 minuten. Zo niet, dan gaan we deze rubriek 2C
opstellen in baan 2. Opgesteld bij de hengstveulens, catalogus nummer 22, Isbrand van S, geboren op 31 mei. Vader is Tiemen 503, moeder Elske van de Klei, een sterdochter van Doortsen 24, fokkereigenaar C.H. van S. te Sliedrecht. Rubriek 2C willen we in de volgende volgorde binnen hebben. Nummer 45, nummer 45 en dan nummer 47. En zoals we inmiddels weten, de eerste twee gaan altijd op catalogus volgorde. Dan krijgen we nummer 49, 48, 46 en 50. Nummer 45, 47, 49, 48, 46 en 50. Dat is de volgorde op dit moment. In baan 2, rubriek C, 2C, merrieveulens.
Ja, onze rubriek 2C, de Merrieveulens. Helaas nummer 52, een mooi type, had vandaag in draf niet haar dag, niet helemaal kant. Dus die hebben wij niet terug laten komen voor de plaatsing. De derde groep Merrieveulens stapt inmiddels rond. En dat houdt ook in dus de rubriek 2D Merrieveulens voor baan 2. U mag zich al gaan gereed maken. We lopen iets achter op het schema, maar we willen toch graag ons proberen aan het tijdschema te houden. Omdat we vanmiddag ook weer na de keuring een strak programma hebben wat betreft de dressuur. Nummer 49 mag een plekje omhoog. Nummer 49. Dus 47 even inhouden. En dan mag nummer 49 aansluiten bij nummer 45. En zo ziet u, vaak klopt de volgorde al redelijk. Maar komen ze dan weer terug in de groep, dan kan er nog wel eens een kleine verschuiving plaatsvinden. Maar we hebben ze nu klaar en ik geef het woord aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. Zoals gezegd, onze rubriek 2C, de Merrieveulens. We hebben voor ons nu veulen nummer 50. Een veulen wat heel goed scoort op het rastype, met name door het mooie sprekende hoofd. Verticale hals, de bovenlijn is voldoende en een mooie schouderligging. Beenstanden zijn correct, de stap was actief. De draf bleef wat in een hoog ritme. Dankjewel voor de presentatie. Met catalogus nummer 46 hebben we een goed ontwikkeld veulen voor ons staan met een sprekend hoofd en een mooie halsvorm. Beenwerk is voldoende van kwaliteit. De stap is taktmatig en actief. En een draf toonde veel front. Vandaar de plaatsing van veulen nummer 46. Dank u wel. Nummer 48, een veulen met een verticale hals, een goede bovenlijn en een mooie kruislengte. Beenwerk is goed van kwaliteit. De stap is heel makkelijk en vlot en een draf met veel houding en afdruk. Dank je wel voor de presentatie. Veulen nummer 47 scoort heel goed in rastype, met name door het mooie front, de lange verticale hals en neklengte. Het is een hoogbenig veulen. Beenwerk is goed van kwaliteit, lang gekoot ook. De stap is actief. En in de draf toonde het veulen veel front. Op catalogusvolgorde hebben we dan nummer 49. Die stapte net letterlijk nummer 47 even voorbij. Nummer 49 is een veulen met een sprekend hoofd, een goede halsvorm, voldoende in bovenlijn en een mooie kruisligging. Droog en correct beenwerk. De stap, zoals gezegd, werd beter hier in de groep. De draf toonde heel veel buiging en veel afdruk. We gaan dit veulen terugzien in de kampioenskeuring. En zoals gezegd op catalogusvolgorde nummer 45. Dus ook uitgenodigd voor de kampioensring. Een veulen met een lange hals, een sprekend hoofd, in totaliteit een sterk gebouwd veulen. Ook lang gekoot. De stap is actief, voldoende ruim en een ruime, taktmatige draf. Vandaar dat we ook dit veulen terug gaan zien in de kampioensring. Eigenaren proficiat.
stel ik nog snel 26 even aan u voor. Jente, een jonge Teun uit een Norbertmoeder van Anke Hakbord in 1. Een verzoek aan de eigenaren van de rubriek 2D, Merrie Veulens. U mag naar de vooropstelling komen. De nummers 53 tot en met 59. Graag naar de vooropstelling. Voor baan 2, Merrie Veulens, laatste rubriek. Laatste veulen in ring 1 van de hengstveulens. Catalogus nummer 27, Wart van Ridderdiek. Geboren op 19 juni, de vader is Alwin 469. Moeder Lisa van der Ridderdiek, sterdochter van Tjebbe 500. Fokkereigenares A. Duiven-Lettinga in Hartwerd. Alwin maalt Tjebbe bij de hengsten van de Nieuwe Heuvel te Lunteren. En in baan 2 hebben we staan nummer 53, Wis van de Uniazaten. Een jonge Ulbran. Uit een stermerrie van Maurits. En de fokker-eigenaar is Aleida Elzinga uit E. Nummer 53, Ulbran maal Maurits, staat opgesteld in baan 2. Bij de Merrie Veulens, laatste rubriek 2D. En dan willen we zo dadelijk hier in ring 1 heel graag de Twenter Merries uit rubriek 4A verwelkomen. Houdt u deze dus gereed in de vooropstelling. Te vinden op pagina 2 en 73.
Een laatste groep hengstveulens mag binnenkomen. 26, 27, 22, 24, 28 en 25. Herhaal ik ze voor u. 26, 27, 22, 24, 28 en 25. Dat is op dit moment de volgorde. Komt u maar binnen. Dringend verzoek van de ringmeester uit baan 2. Graag aanvoer Merrie Veulens. Graag aanvoer Merrie Veulens. Rubriek 2D. We willen graag door. We liggen wat achter op het tijdschema, dus een verzoek. Kom met uw Merrie Veulen naar baan 2. En de Twenters kunnen richting de vooropstelling komen uit rubriek 4a. Nummer 56 staat opgesteld. Yveske van der Lieske Bosk. Een jonge herre uit de stermerrie van Stendert. Fokker-eigenaar A.L. Meekma en S. van Manen uit Teritzaat. Nummer 56 staat opgesteld in baan 2 bij de Merrie Veulens. Herre keer Stendert. De jury is eruit. En dan gaan we beginnen met 25 en ik geef het woord met alle genoegen aan Annemiek Elzinga. Dankjewel Henk. Rubriek 1D, een uniforme groep. We beginnen met nummer 25, een rassig veulen met een sprekend hoofd, hoogbenig, fijn en hard beenwerk. De stap is takmatig, de draf is actief, voldoende tact en goed voorbeengebruik. Bedankt voor de presentatie. Nummer 28 is een goed ontwikkeld veulen, evenredig gebouwd, goede schouderligging. De stap is voldoende ruim en takmatig. De draf heeft het veulen veel houding, balans en ruimte. Bedankt voor de presentatie. Nummer 24 is een royaal ontwikkeld veulen met een sprekend hoofd, lang gelijnd en hoogbenig. De stap is ruim. In de draf heeft het veulen veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Nummer 22 is een veulen met een aansprekend front, positieve kruisligging, correct beenwerk, een actieve ruime stap. In de draf heeft het veulen veel houding. Bedankt voor de presentatie. Nummer 27 is een luxe veulen met een aansprekend front, een positieve kruisligging, droog en fijn beenwerk. De stap is ruim en actief. Draf is voldoende ruim en goed voorbeengebruik. Bedankt voor de presentatie.
Nummer 26 is een aansprekend veulen met een sprekend hoofd, goede romprichting, correcte bovenlijn, een actieve ruime stap en een krachtige draf. Bedankt voor de presentatie. De op kop geplaatste veulens nummer 26 en nummer 27 worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Eigenaren gefeliciteerd. Dankjewel, Annemiek Elzinga. De laatste groep dus, zoals gezegd. En de 6 en 27 zullen we dus vanmiddag terugzien. Jente, 26, een jonge Teun. Uit de Norbertmoeder van Anke Hakbord uit 1. En 27, Bart van der Ridderdiek, de Alwin Maltjebbe van de familie Duiven in Hartmut. En dan mogen de Twenters zo langzamerhand deze kant op komen. Twentermerien, komt u AUB naar de vooropstelling. Twenters vindt u op pagina 2 en 73, te beginnen met 71 tot en met 77. Die Twenters met de meeste spoed naar de vooropstelling. Nummer 55 staat opgesteld. Welmoed van de Hornezaten. Tiede keer Norbert. Fokker-eigenaar Eldeboer uit Stiens. Nummer 55 in de baan 2. Rubriek 2D Merrie Veulens. Tiede keer Norbert.
Twentermerrien 71 tot en met 77. Graag met spoed naar de vooropstelling. Want we gaan met u als complete groep eerst compleet rondstappen. We moeten 71 tot en met 77. Wij moeten de hele groep hier in de vooropstelling hebben. Eerder kunnen we niet beginnen met het rondstappen van de complete groep. Dus een dringend verzoek om die Twentersmerries allemaal deze kant op te brengen. Is van der Marwijk, nummer 57, staat opgesteld in baan 2. En Teun Keerbeert, fokker-eigenaar K.E. Douma uit de Dragster Compagnie. Nummer 57 staat in baan 2 bij de Merrieveulens rubriek 2D, Teun Keerbeert.
Rijn, we gaan beginnen. De eerste kan binnenkomen. Stal de Nieuwe Heuvel, die staat er klaar voor. De eerste Twenter mag de piste betreden. Er was behoorlijk wat onduidelijkheid met betrekking tot die maatregel. Dat zorgt ervoor dat de aanvoer niet op tijd hier bij de ingang van de piste staat. Daarom gaan we gewoon beginnen, net zoals, ja, ik zou bijna willen zeggen als vanouds. Gewoon individueel komen die Twenters binnen. En straks, als de voorlopige plaatsing aan de orde is, dan gaan ze als groep nog een keer rondstappen. Dat geldt dus straks ook voor de enters. Dus het groepsgewijze rondstappen vooraf aan de presentatie vervalt hier mee. Ik hoop dat het duidelijk is voor alle betrokkenen. Dus de Twenters 71 tot en met 77 worden in de vooropstelling verwacht. Meldt u zich bij ringmeester Rijn Hettinga. Nummer 59 staat opgesteld in baan 2. Het merrieveulen Yveske Mee. De vader is Johannes, moedersvader is Nane. Fokker-eigenaar AP de Jager uit Nuis. Nummer 59 staat opgesteld in baan 2. Rubriek 2D, de merrieveulens, de laatste merrieveulens die vandaag gekeurd gaan worden. Johannes keer Nane. Eerste Twenter voor de jury, 73, Rosamunde van de Veluwe. Geboren op 21 februari 2021. De vader is Arend 515. De sport, de AAA-hengst van de Nieuwe Heuvel uiteraard. Moeder Francis from Friesenhof Altmark, een sterdochter van Albin 469. Fokker M.K. Gorter in Tiel en in eigendom bij Stoeterij Galloper in Berkel en Rodenrijs. En verzoek ik de overige deelnemers uit die eerste groep vriendelijk nog dringend richting de vooropstelling te komen.
Nummer 54 Inter de B. Tiemen keer Jouwe staat opgesteld in baan 2 bij de Merrieveulens. En de fokker-eigenaar is S. de Boer uit Wadder. Inter de B, nummer 54, baan 2 bij de Merrieveulens. Tiemen keer Jouwe. Dan gaan we naar 74, tweede Twenter in de piste, Silke van de Polderhoeve. De vader is Tiemen 503, Sport Elite AAA, van de firma Van Manen uiteraard. En Eppinga, moeder Dieke van de Polderhoeve. Een sterdochter van Marcus 491, fokker Harry Tubben in Rutten en in eigendom bij hengstenhouder Hendrik Eppinga te Oude Meerdem. Twenter Merries graag naar de vooropstelling. Rijn Hettinga wacht op u. Volgende tweejarige merrie 72, Silke A.L. De vader is Ieme 507, Sport in AA. De moeder is Rinske L. De sterpreferente prestatiemerrie, moedersvader Beert. Fokker A. Leijendekker te Witmarsum. En deze Silke A.L. is in eigendom bij Albert Luxendiever en S. Schiller in Schoiditz. Gedeeld eigendom dus van deze Twenter. En de kinders hebben dat natuurlijk al lang gesignaleerd. Hij komt uit de moeder van Gosse.
Janina In van Rinsk en Wille staat in baan 2, nummer 58. Een jonge Gosse uit een Bartelen. Fokker-eigenaar Nadia den Hollander en P.J. Zeisling uit Tjerkwerd. En natuurlijk kunt u ook ondertussen wel eens even kijken bij onze standhouders. Die vindt u naast de VIP-loge. Vertrouwde gezichten die ieder op zich kleur geven aan deze centrale keuring. En natuurlijk ook het moment om alle adverteerders in ons programmaboek hartelijk dank te zeggen voor hun financiële ondersteuning. U vindt er tal van voorbeelden van in het fraai uitgevoerde catalogus. En het is elke keer wederom een verrassing om die jonge paarden, 2 jaar oud in dit geval, om die te zien. En om ze te voorspellen, in gedachten bij de meesten, om eens te kijken hoe ze zich gaan ontwikkelen richting 3 jaar, volgend jaar. Wanneer ze voor de stamboekopname zullen verschijnen. Een verzoek aan de eigenaren van de Entermerries. Komt u alvast zo naar de vooropstelling, maak u gereed. Entermerries kunnen zich inmiddels gereed maken voor baan 2. We zijn daar de laatste veulens aan het keuren. Voor de jury de volgende Twentermerrie, catalogus nummer 71, Zinne van Gallingastaten. Van de hengst Ulbron 502, Sport AAA. Moeder Hanna van Gallingastaten, model Sport A. Fokker-eigenaar Geert Oosterhaven in Tje. En dan nog in afwachting van 75, 76 en 77. Graag met spoed naar de vooropstelling. De rubriek 2D Merrieveulens, de laatste rubriek Merrieveulens, willen we graag in de volgende volgorde binnen hebben. Nummer 57 en nummer 59 op
Catalogusvolgorde. Dan nummer 55, nummer 54, 56, 58 en 53. Dus 57, 59 catalogusvolgorde, dan 55, 54, 56, 58 en 53. En dan hebben we de groep weer compleet. Volgens mij nummer 53 is ook binnen. Dan gaan we weer rustig rondstappen. De jury gaat ze nog een keer bekijken. Nummer 57, nummer 59. Dan krijgen we nummer 55, nummer 54, nummer 56, nummer 58 en nummer 53. En dan hebben we de groep weer compleet. En dan meteen het verzoek aan de eigenaren van de enters. U mag zich gereed houden. We gaan na deze groep, laatste groep merrieveulens, gaan we beginnen met de jaarlingen in baan 2. Nummer 54 mag 1 omhoog. Nummer 54 mag 1 omhoog. Voor de jury, catalogus nummer 77 bij de Twenter Merrien, Silke van der Gondel. En dan geef ik de microfoon aan Jolanda Slootjes. De vader is Tiemen 503 uit een Arnold, moeder Fokker G.J. Karnebeek in Goor in eigendom bij Janneke Schever in Zwolle. Ja, en onze laatste rubriek merrieveulens alweer. De tijd vliegt als je het zo naar je zin hebt. Nummer 53 hebben we voor ons staan. Een veulen met een sprekend hoofd. Een voldoende bovenlijn. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap is ruim met voldoende schoudervrijheid. En in de draf zagen we veel buigingen in het achterbeen. Dankjewel voor de presentatie van deze 53. Dan hebben we veulen nummer 58 voor ons staan. Een langgelijnd luxe veulen met een verticale hals. Fijn en droog beenwerk, ook lang gekoot. Een taktmatige stap. En een draf waarin het veulen een mooi front toonde, maar zou erin nog wat krachtiger mogen worden. Dankjewel voor de presentatie. Dan hebben we met veulen nummer 56 een veulen met een mooi aansprekend hoofd voor ons staan. Voldoende in de bovenlijn, een hoogbenig veulen. Kruisligging en lengte zijn positief. Voldoende van kwaliteit wat beenwerk betreft. De stap is actief. En een draf met een mooi front, vandaar de plaatsing van dit nummer 56. Dankjewel. Een veulen met een voldoende rasuitstraling. Ook een hoogbenig veulen, sterk gebouwd met een goede bovenlijn. Voldoende van beenwerk. De stap hebben we nog even extra nagekeken, maar mag daarin echt wat meer ruimte tonen. In de draf toont het veulen wel ruimte en een mooie houding.
Veulen nummer 54 is een plaatsje omhoog gestapt, letterlijk. Een veulen wat heel goed scoort op het rastype met een mooi hoofd en een mooi gevormde hals. Kruisligging is positief, voldoende van kwaliteit en standen qua beenwerk. Een actieve, ruime stap en een mooie, ruime, taktmatige draf. We zien dit veulen graag terug in de kampioensring. Catalogus nummer 59 is het volgende. Een goed ontwikkeld veulen, hoogbenig met een goede kruisligging, evenredig gebouwd. De stap is actief en taktmatig, zou erin nog net wat meer ruimer mogen, maar een hele lichtvoetige draf met een mooi gebruik van het voorbeen. Dus veulen nummer 59 is ook uitgenodigd voor de kampioenskering. Nummer 57 hebben we geplaatst. Een veulen met een mooi hoofd, goed ontwikkeld, hoogbenig, fijn en droog beenwerk. De stap is voldoende ruim en in de draf zagen we een mooi reizend vermogen met het goed gebruik van het achterbeen en veel front. Ook dit veulen zien we graag terug in de kampioensring. Eigenaren proficiat. Dankjewel Jolanda voor de uitleg van de laatste groep merrieveulens. De eerste twee krijgen we straks terug voor het kampioenschap. En dan het verzoek aan de eigenaren van de enters. Wilt u naar baan 2 komen? Dan kunnen we weer doorgaan. We liggen iets achter op het schema. En dat kan niet te veel worden omdat we ook een middagprogramma met dressuur erachteraan hebben. Dus een verzoek om snel naar de baan te komen. Stel ik ondertussen Twenter catalogus nummer 76 even aan u voor. Sunny uit Nooit Gedacht. De vader is Ulbron 502. De moeder Berber uit Amen, een kroon dubbel A-merrie. Fokkereigenaar Marge Emmens en mevrouw T. Berkepies in Nooit Gedacht. Dat wij haar ziek hebben gepraat. Nee. Ja. Een verzoek aan de eigenaren van de jaarlingen enters. U mag naar baan 2 komen. Laatste Twenter uit de eerste groep. Tweede groep kan zijn opwachting komen maken in de vooropstelling. Rubriek 4b. 75 Pleun M. De vader is Arend 515, sport AAA. De moeder Ankje van de Slingeberghoeve, een sterdochter van Gjalt 426.
Fokker J.B. Marsman te Marle in eigendom bij F. de Jong, Commerie te Dam-Woude. Groep. De Twenters vanaf 78 tot en met 84 kunnen deze kant opkomen. Even voor de eigenaren die een veulen uit een stamboekmerrie hebben. In beide ringen, zowel in ring A1 als in ring 2, hebben we bij het bestaande kampioenschap, dus bij de eerstgeplaatsten, hebben we een merrie met een stamboekmerrie met een veulen. Dus de anderen hoeven niet daar meer op te wachten. We hebben er 2 geselecteerd sowieso in het kampioenschap. Hengstveulens en merrieveulens. En die zullen straks ook gaan strijden om het kampioenschap beste veulen uit een stamboekmerrie. Graag de entermerries naar baan 2. Nog even wat betreft rubriek 2D, de merrieveulens. Uit de laatste rubriek dus gaan er 3 door naar het kampioenschap. 54, 59 en 57. Dus rubriek 2D, merrieveulens gaan door naar de kampioenskeuring 54, 57 en 59. Gaan we naar de voorlopige plaatsing bij de Twentermerrien. Aan kop op dit moment 73, vervolgens 74, 76, 77, 75, 71 en dan 72. Ik herhaal. 73, 74, 76, 77, 75, 71 en tenslotte 72. En dan gaan ze rondstappen als complete groep. En dan zou het best kunnen dat er hier en daar nog geschoven gaat worden. Je weet het maar nooit.
Goed, de jury is eruit. Met alle genoegen geef ik het woord aan Annemiek Elzinga. Dankjewel, Henk. Rubriek 4a, een goede groep Twenters. Nummer 72 is een jeugdig Twenter, lang gelijnd, sterke bovenlijn, positieve kruisligging. De stap is voldoende ruim en heeft een actieve draf. Bedankt voor de presentatie. Nummer 71 is een lang gelijnd Twenter met een royaal schouder, een sterke bovenlijn, een actieve stap. De draf is voldoende ruim en heeft een goed voorbeengebruik. Bedankt voor de presentatie. Nummer 75 is een jeugdig Twenter met een sprekend oog, royaal schouder, evenredig gebouwd. De stap heeft voldoende lichaamsgebruik. De draf is actief. Bedankt voor de presentatie. Nummer 77 is een rastypisch Twenter met een sprekend hoofd, royaal schouder en royale hoeven. De stap is actief met veel lichaamsgebruik. De draf heeft een actief achterbeengebruik en voldoende oprichting. Bedankt voor de presentatie. Nummer 76 is een Twenter met voldoende ras, lichte hoofd-halsverbinding, lang gelijnd, goede schouderligging. De stap is actief en voldoende ruim. De draf heeft veel souplesse en een goed schakelend vermogen. Bedankt voor de presentatie. Nummer 74 is een Twenter met veel ras, edel hoofd en verticale hals. Correcte bovenlijn, droog beenwerk, een actieve ruime stap en in de draf een goed achterbeengebruik. Bedankt voor de presentatie. Nummer 73 is een modern langgelijnd Twenter met een positieve kruisligging. De stap is ruim met een goed lichaamsgebruik, een krachtige draf met een goede zelfhouding. Bedankt voor de presentatie. We hadden in deze rubriek hele goede kopnummers. En dan is het voor de jury soms lastig kiezen wie er mee mogen naar het kampioenschap. En wij hebben gekozen voor nummer 73, 74 en nummer 76. Eigenaren gefeliciteerd. Dankjewel Annemiek Elzinga voor je keurige bespreking van deze eerste groep. Twenters, de toekomst van onze fokkerij, de toekomstige fokmerries. En zoals gezegd door Annemiek ook, 3 paarden dus gerechtigd vanmiddag deel te nemen aan het kampioenschap. Gefeliciteerd. '73, de Arend maal Alwin van Stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. 74, Silke van de Polderhoeve, Tiemen maal Marcus van Hendrik Eppinga. En tenslotte 76, Sanny uit Nooitgedacht, de Ulbron maal Tjalle. Van de combinatie Emmens en mevrouw Berkepies te Nooitgedacht. Inmiddels hebben we de presentatie van Tini van het Redfield gehad in baan 2. Nummer 60. En dan mag het tweede enter graag in de baan komen. Jaarlingen. Enters graag naar baan 2. En rubriek 4b kan deze kant op komen, voor zover ze al niet aanwezig zijn. Te vinden op pagina 4 en 75.
En in tegenstelling tot wat in het programma staat aangekondigd, dat deze tweede groep door een andere jury wordt beoordeeld, kan ik u melden dat dat gelijk blijft. Dus Annemiek Elzinga, Esther Reen en Frans Smits nemen ook de tweede groep wentelmerries voor hun rekening. De merrieveulens die vanmiddag gaan meedoen voor het kampioenschap zijn de nummers 29, 35, 37, 44, 45, 49, 54, 57 en 59. Bij de hengstveulens zijn dat de nummers 5, 7, 10, 14, 18, 19, 26, 27. En er staat opgesteld nummer 61. Tiana van der Ridderdijk. Vader Auwert, moeder vader Wietse. Gefokt en in eigendom van A. Duiven Lettinga uit Hartwut. Nummer 61 staat opgesteld in baan 2. Bij de Twenters eerste paard uit de tweede groep, catalogus nummer 80, Pien van HMV. De vader is Auwert 514, sport triple A. Uit de modelmerrie Wolkje van de Zunne. Fokkereigenaar Friesenstal van HMV te Alst.
Twentermerrien uit de tweede groep. We hebben er eentje gehad, 78 tot en met 84. Met de meeste spoed richting de vooropstelling. Nummer 62 staat opgesteld in baan 2. Tjitske van Elsmoos. Jonge Fouke. Uit de stermerrie van Alwin. Fokker-eigenaar RGA Tentijen uit Haaksbergen. Nummer 62 staat opgesteld in baan 2 bij de Entermerries. In de piste 73, herstel 78, Sterrenstal de Oergong, een jonge Ulbron, 502, uit een stermerrie Namke van de Oergong genaamd. Fokkereigenaar André Zwaagman in Huins. Ulbron maal Tjitse.
...79 voor de jury. Sinne van de Boppenslag. De vader is Auwert, 514. Uit een Torben 466 moeder. Een Kromerrie Renske van de Boppenslag. Fokker-eigenaar G.M. Rozema te Wijnjewoude. Vorstin SR staat in baan 2, nummer 65. Een jonge Johannes uit een Maurus. En de fokker-eigenaar is Sjoerd Ruiter uit Nijbeets. Nummer 65 staat opgesteld. Voor de jury in baan 2, Vorstin SR, Johannes keer Maurus. Volgende Twenter in de piste, catalogus nummer 81, Rienske M. De vader is Mathies 504, Sport Elite Triple A. Moeder Cartier van Munting, sterdochter van Dooitsen 24. Fokker, eigenaar W. Den Otter te Bruggem. Die namen van die veulen soms ook toch?
Nummer 64 staat opgesteld bij de Intermerries. Vrouwke van Oosterijn. Wieboud maal Tjalle. Fokker-eigenaar T.J. Langhout Bos. Nummer 64 staat opgesteld bij de Intermerries in baan 2. Voor de jury, de Twenter catalogus nummer 84, Sarah van de Meersenhoeve. De vader is IME 507, dubbela Sport. Moeder Jildauke van de Homar, Kroon Sport, dubbela. Moedersvader Uldrik 457, fokkereigenaar familie Populiers in Galder. En in baan 2 hebben we rubriek 3a, de eerste groep Intermerries klaar. En die willen we in de volgende volgorde binnen hebben. En de eerste 2 staan op catalogusvolgorde nummer 60 en 64. 60 en 64. Dan krijgen we 61, 65 en 62. ...60, 64, 61, 65
en 62. Dan hebben we de groep compleet. Jullie mogen halt houden en de volgorde blijft zo. En dan geef ik de microfoon aan Jolanda Slootjes. Ja, van de merrieveulens naar de entermerries. Mooi erin gegroeid. We hebben voor ons staan catalogus nummer 62. Een enter wat goed scoort op rastype. Een sterke bovenlijn heeft. De standen van de benen zouden iets correcter mogen. De draf was lichtvoetig met mooi afdruk. Vandaag helaas te veel taktverlies in de stap, vandaar deze plaatsing. Maar dank u voor het presenteren. Dan hebben we catalogus nummer 65. Scoort goed op rastype. Het hoofd had misschien wat edeler gemogen, maar wordt gecompenseerd met een mooie lichte verticale hals. Een goede bovenlijn. Het beenwerk is droog. De stap is actief en voldoende ruim. Ook een ruime en soepele draf. Dank u voor het presenteren van catalogus nummer 65. Dan hebben we met catalogus nummer 61 een enter met een lange hals. Een hoogbenig enter. Voorbeenstand zou iets correcter mogen. De stap is ruim met mooi gebruik van het voorbeen en souplesse. Ook in draf zagen we diezelfde ruimte en souplesse terug, vandaar deze plaatsing. En op catalogus volgorde hebben wij nummer 64 en 60. En die zien wij terug voor het kampioenschap. Twenter 82 voor de jury. Quincy R.W. De vader is IME 507, dubbela sport. Moeder Danielle uit de Kieln, ster en sport. Moedersvader Heidse, Fokker R.A. Walters in Zevenhuizen en in eigendom bij H.J. Oosterhof in Suldrup in Denemarken.
Catalogus nummer 83. We verwachten u zeer snel in de piste en anders loopt u het risico dat de ring gesloten wordt. Van de combinatie van der Ark en Wiebinga in Oudwoude. De enters in rubriek 3b mogen naar de baan komen. De nummers 66 tot en met 70. 66 tot en met 70 graag naar baan 2. 83 blijft aanwezig, Rijn Hettinga. En dan komt de groep Twenters, de laatste groep, zo dadelijk terug voor het rondstappen. De voorlopige volgorde, rubriek 4b, 80, 81, 78, 79, 82 en tenslotte 84. Herhaal ze voor u, 80, 81, 78, 79, 82 en 84. En dan gaan we rondstappen. En maken we ons op voor de afsluiting van deze groep Twentermerrien. En wordt uiteraard, zoals gebruikelijk, door Annemiek Elzinga zo dadelijk besproken. Even een verzoek aan de eigenaar van de ruin nummer 85. U kunt u zo gaan klaarmaken en dan kunt u naar baan 1 komen. Baan 2 zou u naartoe, maar daar liggen we wat achter qua keuren. En baan 1 is bijna klaar. Dus de ruin mag naar baan 1. Rubriek 10. De ruin mag naar baan 1. Fokmerries van de toekomst, naar wij allen hopen, als ze gezond blijven. En volgend jaar in beeld Nummer 9. stamboekopname. Nummer 69, Fenna van der Marren in baan 2. Het eerste enter in de rubriek 3b. Een Auwert Kermijnse, gefokt bij K. Sipma in Aalsum en in eigendom van J. van As Vlaanderen uit IJzendoorn. Nummer 69 staat opgesteld in baan 2. Auwert Kermijnse. De jury is eruit. Ik geef met alle genoegen voor wat betreft deze Twentermerrien het woord aan Annemiek Elzinga. Dankjewel Henk. Rubriek 4b, een uniforme groep Twenters.
Nummer 84 is een stoer Twenter met een goede halsvorm en een correcte bovenlijn. De stap heeft voldoende tact, de draf heeft veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Nummer 82 is een rastypisch Twenter met een sprekend hoofd, een goede halsvorm, positieve schouderligging, correcte bovenlijn. De stap is actief. In de draf vertrekt het paard goed en heeft voldoende ruimte. Bedankt voor de presentatie. Nummer 79 is een jeugdig Twenter. Goed in het rechthoeksmodel. Royale hoeven. De stap heeft voldoende tact en heeft een krachtige, actieve draf. Bedankt voor de presentatie. '78 is een Twenter met veel ras, een verticale hals, lang gelijnd, een ruime actieve stap. De draf is met voldoende zelfhouding en kracht. Bedankt voor de presentatie. Nummer 81 is een grootramig Twenter met voldoende ras, royale hoeven. De stap is actief en ruim. De draf is ruim, krachtig en met veel schoudervrijheid. Bedankt voor de presentatie. Nummer 80 is een modern Twenter met een sprekend hoofd, goede halsvorm, lang gelijnd, fijn beenwerk. De stap heeft voldoende tact. De draf is ruim, heeft veel souplesse en schoudervrijheid. Bedankt voor de presentatie. In deze groep mogen nummer 80 en 81 terugkomen in de kampioenskeuring. Eigenaren, gefeliciteerd. Dankjewel Annemiek voor je toelichting. 2 paarden dus uitgenodigd, die zien we straks terug. 80 Pien van HMV, de Auwertmaal Alwin van Vriesenstal van HMV in Olst. En 81 Rienske en Mathies Keer Deutschen van Weden Otter in Brughem. En dat was de presentatie en de bespreking van de laatste groep in deze leeftijdscategorie. Wordt hier zo dadelijk, omdat men hiernaast nog bezig is, mogen we hier de enig aangegeven ruin die u kunt vinden op pagina 150, die kan zijn opwachting in deze ring komen maken. Sommige mensen weten echt. Nummer 68, Tiara van Kippenburg. Marcus Keer Alke. Fokker-eigenaar Hendrik Eppinga uit Oudemedem staat opgesteld in baan 2. Nummer 68. Willen we indien mogelijk graag de aangegeven ruin met catalogus nummer 85 deze kant op hebben. Die kan aangeboden worden in ring 1. Van mevrouw Rikste Ludema uit Sibrandahoes. Komt u maar, dan bent u zo dadelijk meteen aan de beurt in ring 1.
85, de enig aangegeven ruin kan deze kant op komen. Van mevrouw Rikste Ludema. Nogmaals een verzoek aan de eigenaar van de ruin, nummer 85, Leonardo. U mag naar baan 1 komen. Nummer 70 staat opgesteld. Tweede, Teun keer Norbert. In baan 2 bij de Entermerries, fokker-eigenaar Anke Hakkebord uit 1. Nummer 70, Teun keer Norbert. En in baan 1 zien we inmiddels ook staan een Leonardo. Een sterruin uit de combinatie Jurre keer Tjalbert. Leona Slot uit Dorp is de fokker en de eigenaar is Rikste Ludema.
nummer 85. Dat is tevens ook de laatste die in baan 1 gekeurd zal gaan worden. Dan gaan we straks over naar de kampioenschappen. Dankjewel, Hermijn. Ik ben trots op je. Nummer 66 staat opgesteld in baan 2. Uniek Klaprooske. Een jonge Johannes. Uit een ster sportmerrie van Stendert. Fokker-eigenaar is J. Bosma Dijkstra uit Makkum. Nummer 66 staat opgesteld voor de jury in baan 2. Uniek van de Klaprooske. Tjalle keer, of Johannes keer Stendert. Aan ons de eer om de ruin in rubriek 10 te mogen beoordelen. Nummer 85 is een rastypische grootramige ruin met een sterke bovenlijn, een goede bromprichting. De stap is ruim met een goed achterbeen. De draf is krachtig, goed gedragen en ruim. Bedankt voor deze prachtige presentatie.
Nummer 67 komt binnenstappen. Fayen van stal Asberg. Auwert keer Jouwe. Fokker-eigenaar Jevenaars Vlaanderen uit IJzendoorn. Nummer 67. Mededeling voor eigenaren van de hengstveulens, welke zijn gerechtigd deel te nemen aan het kampioenschap. Aanvangstijd, en we hopen dat u op tijd in de vooropstelling daartoe zich meldt, 1:15. Daar willen we beginnen. De hengstveulens dus als eerste aan de beurt om exact 1:15.
De Entermerries willen we in de volgende volgorde graag binnen hebben in baan 2. Nummer 67, nummer 69, nummer 68, nummer 70. En nummer 66. ...67, 69, 68, 70 en 66. 70 en dan 66. En dan hebben we de groep weer compleet. Dus jury bekijkt ze nog even in de stap. Ik zeg ook altijd, het is voorlopig. En dan wachten we even op de definitieve uitslag. Een mooie groep enters. En welke gaan door naar het kampioenschap straks? De jury is eruit. Ik geef het woord aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. Een mooi koppel jeugdige enters. En we beginnen met de omschrijving van catalogus nummer 66. Een enter wat een iets luxere uitstraling zou mogen hebben, maar wel sterk van bouw met een goede bovenlijn. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit. Standen zouden iets correcter mogen. De draf toonde het enter een mooi front met een goed achterbeengebruik en een reizend vermogen. In de stap, we hebben er net nog even naar gekeken, zagen we toch graag wat meer rust, wat meer ruimte. Vandaar de plaatsing voor deze nummer 66, maar dank voor de presentatie. Dan hebben we catalogus nummer 70, een jeugdig enter met een sprekend hoofd, een goede bovenlijn. En ook de kruisligging en lengte is heel aansprekend. Graag zouden we wat grotere hoeven willen zien. We zagen een actieve stap met veer en ruimte. En een draf met voldoende ruimte waarin het voorbeen iets meer uitgelegd mocht worden. Maar een mooi jeugdig enter, vandaar deze plaatsing. Dank u voor het presenteren. En dan hebben we nog over nummer 67, 69 en 68. En deze drie willen wij alle drie uitnodigen voor het enterkampioenschap. Want 68, heel belangrijk, toonde een hele mooie stap. Eigenaren, dank voor de presentatie en proficiat. Dankjewel Jolanda voor de uitleg. 3 paden terug voor het kampioenschap. 67, 69 en 68. En dan zijn we deze baan ook klaar en gaan we zo om 1:15 starten met het kampioenschap Hengstveulens in baan 1.
eigenaren van Hengstveulens verwachten we over exact 5 minuten hier bij de ingang van ring 1. Herhaal ik nog even voor u de deelnemers aan de kampioenskeuring, de catalogusnummers daarvan 5, 7, 10, 14, 18, 19, 26 en tenslotte 27. Dus 5, 7, 10, 14, 18, 19, 26 en tenslotte 27.
De hengstveulens worden hier verwacht. De jury staat klaar. 5, 7, 10, 14, 18, 19 en 26 en 27. Acht veulens dus totaal. Komt u maar deze kant op. Dan gaan we zo dadelijk als groep in zijn geheel binnenkomen en rondstappen. Vervolgens krijgt ieder de gelegenheid om nog eenmaal een drafronde zijn beste beentje voor te zetten. En vervolgens komen ze weer terug in stap en gaat de jury bij monden van mevrouw Annemiek Elzinga de uitslag aan u meedelen. Zijn ze er allemaal, Rijn Hettinga? Goedemiddag, dames en heren. Kort even gepauzeerd, het is 1:15. De jury heeft intussen de piste hier in ring 1 betreden en maken we ons op voor het eerste kampioenschap, dat van de hengstveulens. Ze komen zo dadelijk binnen. En dan gaan we eens kijken hoe zich die strijd gaat ontwikkelen, waarin uiteindelijk een kampioen en een reservekampioen zullen overblijven. Ze gaan compleet als groep binnenkomen en rondstappen op de volgorde zoals ik u al heb gemeld. Gaan er vervolgens aan de uitgang natuurlijk weer naar buiten en krijgen we ze allemaal nog 1 keer in draf rond te zien. En daarna komen ze weer terug, gaan rondstappen en zal de uitslag aan u worden gemeld. En wordt het kampioenschap besproken door de woordvoerder van de jury, bestaande uit de dames Annemiek Elzinga, Esther Reen, die samen met Frans Smits verantwoordelijk zijn voor de uitslag van dat veulenkampioenschap. Prachtige omstandigheden, een lekker fris windje. Ideale omstandigheden voor die veulens om zich optimaal zo dadelijk, met name in die drafronde, aan de jury te presenteren en uiteraard ook aan u. En u mag best meedoen als u daar aanleiding voor ziet of voelt. We proberen er met elkaar natuurlijk een mooie kampioenskeuring van te maken. En aansluitend zal dan mijn collega Dick Brummel het kampioenschap van de merrieveulens bij u inleiden en presenteren. Dan zullen ze dus zo dadelijk met als eerste nummer 5 hier voor de jury op gaan stellen en van daaruit dus hun drafronde aanvangen richting de stand van Friso Zadels. En dan gaan ze eenmaal rond in draf en kunnen de piste dan verlaten. En zo gaan we het hele veld van 8 deelnemers aan dit veulenkampioenschap dus afwerken.
En ik zou zeggen, Tjalling de Boer met catalogus nummer 5. Kom vooral deze kant maar op. Natuurlijk, veel spanning aan de kant bij fokkers-eigenaren en uiteraard bij de trainingstallen, de monsterknechten. Richard Hofstra en Tjalling de Boer in aantocht met de catalogus nummer 5. Wietse van Veeltzicht. De vader is Herre 524. De moeder Venna van Veeltzicht. Een kroon dubbel A-merrie van Harmen 424. Fokkereigenaren Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen te Vollega. Dan gaan we 1 volledige ronde dus in draf zien wat deze Wietse van Veeltzicht uit de fokkerij van de befaamde fokkerij uit stam 70 van Gauke Wiebinga. De ouderen onder u natuurlijk allemaal nog wel bekend. Van onder andere de hengsten Tjalle, Torben, Feitse. Een kwaliteitsvolle stam. Tiemen niet te vergeten. We gaan genieten. Kijk hem eens lopen. Makkelijk bewegend en schakelend. Toch ook royaal ontwikkeld. Deze jonge herren. En dan gaan we naar de tweede kampioenskandidaat. En die is van de hengst Bartelen. En zal hier zo dadelijk verschijnen. En dan komen vader en zoon Okkema in de piste. Jimte, die al heel verdienstelijk hier op deze centrale keuring en ook de afgelopen zomer al op diverse fokdagen als fokvoorbrenger optrad. En dat buitengewoon goed oppakt met een uitstekende leermeester uiteraard. Wieberen van de Ridderdiek, Bartelen maal Andries. De moeder Ster Tessa van Tjerkgaast. Fokker-eigenaren A. Duiven Lettinga in Hartpert. Uw attentie voor deze jonge Bartelen van de familie Duiven in Hartpert. Dat was Wieberen van de Ridderdijk. Vervolgens, uit een stamboek preferente prestatiemerrie, catalogus nummer 10. En deze komt natuurlijk straks nog terug, ook voor het kampioenschap van eerste premieveulens uit stamboekmoeders. Goed. Jesper R.S. van Top en Twel. De vader is Alwin 469.
de sportpreferente AAA-hengst van de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Moeder Wiske RS van Top en Twel, preferent en prestatie. Fokker, eigenaar de combinatie Schra en Winia in Oppenhuizen. En of het nou een beetje door de warmte komt, weet ik niet. Maar ik heb de indruk dat u een beetje lauw langs de kant staat. Ik zou zeggen, als u een veulen ziet wat aanspreekt, dan zou ik zeggen, nou, laat de handen maar eens even klappen. Dan krijgen we een beetje sfeer in de piste. En dan reageren die veulens en de merries natuurlijk ook een klein beetje op. Dan gaan we naar catalogus nummer 14. En 14 Jip van Dulve van de hengst Ulbron 502, sport AAA. Moeder Janneke van Dulve, model AA. Moedersvader Tjalke 397, fokkereigenaar WPH van Tilburg in Wijk en Aalburg. Een mooi ontwikkeld royaal veulen met een prachtig front. Gaan we naar de volgende kandidaat voor dat kampioenschap bij de hengstveulens. Catalogus nummer 18, als het klopt. Jouke van Schaefer. Vader is Hilbrand 525. AAA stamboekhengst. De moeder Renske Sieuws, ster en preferent. Moedersvader Lolke 371. Fokkereigenaar Janneke Schaefer in Zwolle. Hij heeft andere plannen. Ja, daar is moeder. In de herkansing deze jonge Hilbrand van mevrouw Schaefer in Zwolle.
Dat was Jouke van Schever. Gaan we naar catalogus nummer 19, zo dadelijk. Jomme B. van Jonkerslaan. De tweede herre in de piste. De vader, zoals gezegd, herre 524. Moeder Brecht van de Mietwaai. Fokkereigenaar familie Hanegraaf in Jonkerslaan. Deftig veulen toch ook. Met een mooi front. Aansprekende presentatie van deze jonge heren. Gaan we nog 2 kandidaten bewonderen zo dadelijk en dan komen ze terug en gaan we rondstappen. En dan mag ik binnenroepen catalogus nummer 26. Het team van de Mersken met Jente, van de hengst Teun 505, AAA Sporthengst Vastal Kadik, Sint-Johannesga, uiteraard u wel bekend, moeder Mila Vastal Bellefleur, moedersvader Norbert, fokkereigenares Anke Hakboord in 1. Dat was Jente de Teun, keer Norbert. En de laatste kanshebber op groot eremetaal. De tweede kanshebber ook van de familie Duiven uit Hartwerd. In dit geval gaat het om catalogus nummer 27. Die zal hier zo dadelijk binnentreden. En het is op zich natuurlijk al heel knap als je als fokkersfamilie in dit geval 2 kandidaten voor dat kampioenschap bij die hengstveulens in de piste hebt lopen. Wat dat betreft is op zich al een felicitatie aan de familie Duiven meer dan waard. Goed, we gaan eens kijken of die Wart nog de potten kan breken. Wart van de Ridderdijk van de hengst Alwin 469, publiekslieveling op de hengstenkeuring. De moeder is Lisa van de Ridderdijk, een sterdochter van Tjebbe 500. Zoals gezegd uit de fokkerij van familie Duiven in Hartwerd. Vlak bij Bolzwart. Een van de jongste uit de hele groep, 19 juni dus geboren. Dus qua ontwikkeling natuurlijk, ja, niet zo ontwikkeld als veulen van februari, maart. Maar toch wel heel deftig.
En een mooi frontje. En kijk, mij eens mooi zijn. Hier in Harig met het zonnetje erop. Dat waren ze alle 8. Nou, Rijn Hettinga, dan mag je proberen om ze weer op catalogus volgende binnen te laten komen en dan gaan we rondstappen. En onderwijl zijn de juryleden, de dames Reen Elzinga en Frans Smits, nog druk aan het schrijven en overleggen. En zullen ongetwijfeld ook nog de nu volgende stapronde wellicht nog nadrukkelijk in hun oordeel meenemen. En de bloeddruk en de spanning hier en daar, die begint wat op te lopen, heb ik de indruk. Want ja, je wilt natuurlijk heel graag op zo'n centrale keuring, als afsluiting van een topseizoen, met jouw eerste premieveulen natuurlijk ook wel heel graag kampioen van de centrale keuring worden. Maar ja, dat willen ze in principe natuurlijk alle 8. Mooi onderling op afstand. Keurig voor elkaar zo, heren. En dan krijgt de jury nog uitgebreid de gelegenheid om die veulens nog eens even in ogenschouw te nemen. En dan zal binnen afzienbare tijd mevrouw Annemiek Elzinga de microfoon ter hand gesteld krijgen en ons vertellen hoe of het klassement in deze kampioenskeuring eruit gaat zien. Met name de beide kopplaatsen. Are you ready? Ja, zegt ze. Nou, dan krijgt ze van mij de microfoon. Annemiek, aan jou het woord. Dankjewel Henk. Eigenaren en fokkers, onze complimenten. Wij hebben vanochtend met veel plezier de kwaliteitsvolle rubriek hengstveulens gekeurd. Ik licht alle veulens even kort toe. Nummer 5, een langgelijnd veulen met een opwaartse krachtige draf. Nummer 7, prachtige voorhand, goede bouw. Nummer 10, een rastypisch veulen met een ruime draf. Nummer 14, modern, langgelijnd, veel zelfhouding in de draf. Nummer 18, veel ras, hoogbenig met een goede bouw. Nummer 19, een hoogbenig modern veulen met veel ruimte in de draf. Nummer 26, sterk gebouwd veulen met een sprekend hoofd en veel ras. Nummer 27, een jeugdig veulen met een heel goed front. Maar nu, reservekampioen is geworden nummer 14. En kampioen is geworden nummer 5. Gefeliciteerd! Keurig, dank je. Wat een ontlading hier langs de kant. 2 dolgelukkige eigenaren. De kampioen en de reservekampioen. Een glorieus moment voor de fokkers van deze veulens. En natuurlijk een applaus ook voor de overige kampioenskandidaten in deze schitterende kampioenskeuring. Zeer terecht, dames en heren. En dan mogen de eigenaren, dan wel fokkers, natuurlijk de piste betreden voor een bloemenhulde. En natuurlijk de uitreiking van de kampioenslinten, dan wel rozetten. Felicitaties aan de
fokkers en eigenaren Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen. Wij wilden graag voor de rubriek Veulens uit een stamboekmerrie veulen nummer 10 uitnodigen. Dus nummer 10 moet zich nog wel even in de vooropstelling houden. Die gaat straks voor het kampioenschap Berry Hengst Veulen uit een stamboekmerrie. En natuurlijk ook een glorieuze dag voor Gabrielle van Tilborg uit Wijk en Aalborg met haar reservekampioen. Felicitaties en eindelijk een beetje ontspanning hier in de piste. Een prachtig moment toch ook nieuw. Jij mag er mooi tussenin staan. Hartstikke gefeliciteerd. Gert en Margriet. Namens het stamboeksdirecteur Marijke Akkerman, die een prachtig wandbord heeft beschikbaar gesteld aan de dolgelukkige eigenaren. Margriet de bloemen en Gert het bord. Nou, moeten we toch even een reactie hebben, mevrouw Griffioen. Had je het een beetje gedacht? Nee, we hadden hem zondag opgehaald en toen wilde hij zich niet laten vangen. En hij ging bijna door de sloot. Ik zei nog tegen Gert van laten we maar lopen. En zei hij, nee, niks ervan, we nemen hem mee. En dan pakt het zo uit. Ja, dat is natuurlijk geweldig. Een glorieus moment. En jullie hebben er al zoveel beleefd. Het lijkt wel of komt er nooit geen eind aan. Nee, en het leuke is natuurlijk, hij heet Wietse van Vieldzicht. Hij is natuurlijk vernoemd naar de fokker van de merrie. Ja, waar we eigenlijk ons stammetje aan te danken hebben. Dus dat is wel een extra gouden randje. Mooi dat je dat nog even aanhaalt. En gefeliciteerd, allebei. Dank. Nou, dan mag ik Gabrielle en Piet ook even in de hulde betrekken, denk ik. Ja, je hebt thuis misschien wel hoge verwachtingen, maar dan moet het natuurlijk nog wel even gebeuren. Had je thuis ook al een beetje de indruk, hij kan het wel eens verschoppen? Nee, eigenlijk niet echt. We gingen hier naartoe omdat hij toch afgespeend ging worden deze week. Ik neem ze eigenlijk nooit mee naar de keuring. Nou, dan kan je zien, dat zou ik de volgende keer nou maar weer eens opnieuw overwegen. En gefeliciteerd in elk geval. Ja, dankjewel. Goed. Nog even een statieportret. Tjalling, dankjewel. Tjalling. Van deze Wietse van Vieldzicht, uit de fokkerij dus, van Weiler Gauke Wiebinga oorspronkelijk. Stam 70, u allen wel bekend. En natuurlijk ook hele glunderende gezichten bij de reservekampioen uit de stal van Gabrielle van Tilborg. Allebei oprecht geluk gewenst. En ik zou zeggen, firma Koopmans, laten ze even een heerlijk bijpassend muziekje klinken. En dan gaan we genieten zo dadelijk van een afsluitende ereronde van de kampioen en de reservekampioen. En natuurlijk onder een ovationeel applaus van u, dames en heren. Uw applaus voor Wietse. Wietse van Vieldzicht, Herremaal Harmen. Uit Vollega, feest vanavond. En voor Iep van Dulve, Ulbron, maal Tjalke van mevrouw van Tilburg in Wijk en Aalburg. Kijk die Wietse eens even marcheren. Royaal ontwikkeld, veel statuur en een schitterend front. En dan ook nog die hele krachtige bewegingen. Maakt deze vandaag terecht hier kampioen in Harig. En natuurlijk ook die Ulbron heel makkelijk bewegend.
En ook prachtig mooi in het exterieur. Een mooie royale hals. Dank voor uw enthousiasme. En ik geef met alle genoegen het woord aan mijn collega-omroeper, speaker Dick Brummel, voor het kampioenschap van de Merrieveulens. Dankjewel Henk. En we gaan dan ook, zoals Henk al aangaf, snel door met het kampioenschap Merrieveulens. En die willen we graag in catalogusvolgorde binnen hebben. De ringmeester roept ze al om. We gaan beginnen bij nummer 29. Die mag naar binnen komen. En Esther Reen gaf het net al aan van de vorige rubriek. Nummer 10 gaan wij na dit Merrieveulenkampioenschap nog weer terugzien voor het kampioenschap Beste Veulen uit een stamboek Merrie. De jury staat inmiddels klaar. Jolanda Slootjes, Wil Thijssen en Johan van der Velde. En we willen graag mooi rondstappend in de baan. Nummer 29 mag binnenkomen, dan 35, dan 37, 44, 45, 49, 54, 57 en 59. En volgens mij heeft Pieter de collectie compleet. Deze veulens hebben zich vanmorgen in de rubriek in de top geschaard. En gaan we nu vanmiddag terugzien voor het kampioenschap. Wie wordt er kampioen? Centrale keuring 2023 van het Fries Paardenstamboek hier in Harig. De eerste hebben we binnen, nummer 29, Wilma A.L. De jonge Gosse Maal Hessel. Fokker-eigenaar A. Leijendekker en Wit Marsum. Dan krijgen we nummer 35. Ilaan van het Vij. Een jonge Faust uit een Epke. Fokker-eigenaar Ilona Bruinsma-Warnsveld. Dan hebben we nummer 37. Inte van der Noorwijn. Een Omer Keertjalle. Fokker-eigenaar Maria Tintes uit Uithuizen. Zwaantje van het Wagensveld, nummer 44. Boet Maal Rindert. Fokker-eigenaar van Wagensveld uit Ede. Krijgen we nummer 45. Wieneke van de Hoge Geest. Gosse Keer Tonjes. Fokker-eigenaar MC Bakkerschoon uit Akersloot. Dan hebben we nummer 49. Zena van Prijs. Een jonge Pier. En de moedersvader is Door. Fokker-eigenaar Thomas Prijs uit Kevelaar. Krijgen we nummer 54. Imte de B. Een Timmeke Jouwe. Fokker-eigenaar S. de Boer uit Wadder. Nummer 57. Is van der Marwijk. Teun Maal Beert. K.E. Dauma. Dagste compie is de fokker en eigenaar. En als laatste loopt nummer 59. Yveske mee DJ. Een jonge Johannes uit Nanen. Fokker-eigenaar AP de Jager uit Nuis. Ze mogen de baan verlaten. En de eerste staat inmiddels al opgesteld voor de jury. Nummer 29, Wilma. Staat opgesteld. Gosse Maal Hessel.
Fokker-eigenaar A. Leijendekker uit Witmarsum. Nummer 29 staat opgesteld. Dankjewel voor het rondstappen. En dan gaan we beginnen aan de individuele keuring. Nummer 29. Even iemand bij de uitgang, dat ze niet de uitgang uit kunnen. Of ingang. Nummer 29. Dan willen we graag nummer 35. Ila van der Vij. Faust Keer Epke, Fokker-eigenaar Ilona Bruinsma uit Warnsveld. Nummer 35 mag opstellen voor de jury. En daarna meteen overgaan in de RAF. Dat was de presentatie van nummer 35. Dan mag 37 binnenkomen. Inte van de Noorderwien. De vader is Omer. De moeder is een Tjermerie van Tjalle. En de Fokker-eigenaar is Maria Jintes uit Uithuizen. Nummer 37 stapt naar de jury.
Dat was de presentatie van nummer 37. Krijgen we nummer 44. Nummer 44, Zwaantje van Wagensveld. Boetkeer Rindert, fokker-eigenaar van Wagensveld. Ede, nummer 44. En dat was de presentatie van nummer 44. Mag 45 in de baan komen. Winneke van de Hoge Geest. Nummer 45, Winneke van de Hoge Geest. Gosse keer Tonjes, fokker-eigenaar MC Bakkerschoon uit Akersloot. Nummer 45 staat opgesteld voor de jury. Het is even wachten. Ze zoekt haar eigen weg. En we gaan ervan uit dat ze vandaag nog weer terugkomt in de baan. En daar komt ze. Nummer 45 nogmaals. Even een verzoek ook om de ringen dicht te houden. Of even voor de uitgang. Daar gaan we weer, nummer 45. Gosse keer Tonjes.
En dan mag de volgende binnenkomen, nummer 49. Sena van Prijs. Pier keer door. Fokker-eigenaar Thomas Prijs uit Kevelaar. Nummer 49. En ongeacht het resultaat in deze keuring zal deze straks ook nog terugkomen voor het kampioenschap Beste Veulen uit een stamboek of veulenboekmerrie. Dus 49, nummer 49 zien we sowieso vanmiddag nog een keer terug. Was de presentatie van nummer 49, dan krijgen we nummer 54. Inter de B. Timmen keer Jouwe. Fokker-eigenaar S. de Boer uit de Warder. Nummer 54 staat opgesteld voor de jury. Kampioenschap Merrie Veulens. Nummer 54. Timmermaal Jouwe. Inter de B. En dan mag de volgende weer binnenkomen. Stapt inmiddels nummer 57 naar de jury. Is van de Marwijk. Een Teun keer Beert. Fokker-eigenaar K.E. Bouma uit de Drachter Compagnie. Nummer 57. Teun keer Beert.
En dan mag de laatste binnenkomen, nummer 59. Yveske DJ. Johannes Kernane. Fokker-eigenaar AP de Jager uit Nuis. Nummer 59 staat inmiddels opgesteld voor de jury. De laatste van deze groep. Daarna komen we allemaal weer in catalogusvolgorde binnen. En zal de jury bekendmaken wie er kampioen wordt. En dan mogen zich de veulens 10 en 49 alvast in de vooropstelling opstellen. Nummer 10 en 49 mogen zich straks... 49 stapt nu nog mee, maar die mag straks zich alweer gereed houden voor het kampioenschap. Beste veulen uit een stamboek of een veulenboekmerrie. En dan mag de groep weer compleet gaan rondstappen. Dan komen ze weer binnen, nummer 29. Nummer 35. Jullie mogen allemaal weer in catalogusvolgorde binnenkomen. En dan gaat het spannend worden. Wie wordt er kampioen 2023 hier in het prachtige Harig, het zonovergoten Harig. We hebben de groep weer bijna compleet. Ze stappen nog mooi rond. De jury bekijkt ze nog even, maar volgens mij zijn ze er bijna uit. En dan zal ik de microfoon aan Jolanda Slootjes geven. En dat ga ik nu doen. Ja, dankjewel. Met heel veel plezier vanmorgen natuurlijk al deze merrieveulens gezien. En ik vind dat ik mijn collega's en misschien ook mezelf wel een complimentje kan geven dat we een mooi koppel hebben uitgekozen om hier in deze kampioensring mee te gaan lopen. Ik ga ze op catalogusvolgorde even allemaal met een paar steekwoorden aan u beschrijven. Nummer 29, een veulen met veel rasuitstraling, in draf veel front en lossigheid. Nummer 35, een langgelijnd veulen, goed van bouw met een hele goede stap. Nummer 44, goed ontwikkeld, best stappend. 45, een sterk veulen met een vlotte stap en een draf met lossigheid en afdruk. 49, een langgelijnd veulen met rasuitstraling en een lichtvoetige draf.
54, ook een veulen met een mooi hoofd, actieve stap, voldoende draf. 57, veel rasuitstraling met een mooi hoofdje, goed ontwikkeld, goede stap en een reizende draf. En 59, een sterk gebouwd veulen, wat ook goed ontwikkeld is en lichtvoetig draaft. Dus kies het maar eens uit deze snoepwinkel met al deze goede veulens. Wij hebben gedacht reservekampioen van de merrieveulens, nummer 29. En als kampioen van de merrieveulens, centrale keuring 2023, mag opstellen nummer 57. Eigenaren proficiat. Kampioen nummer 57 en reservekampioen nummer 29. Wilma A.L. Gossekeer Hessel, fokker-eigenaar A. Leijendekker, reservekampioen. En nummer 57, Is van der Marwijk. De jonge Teun Keerbeert, kampioen merrieveulens 2023. Fokker-eigenaar K.E. Dauma uit Dragster Compagnie. Merrie nummer 57 stond vorig jaar ook in de kampioenskeuringen. En toen had ze een hengstveullen aan haar voet die toen kampioen werd. En nu staat ze hier met haar dochter. Nummer 57, de kampioen. Nummer 29, de reservekampioen. En natuurlijk de fokkers-eigenaren van harte gefeliciteerd. De felicitaties worden in ontvangst genomen. De linten worden opgehangen, de bloemen worden uitgereikt. En dan hoort daar natuurlijk een prachtige foto bij. En inmiddels mogen nummer 10 en nummer 49 zich al gereed houden bij de ingang. Nummer 10 en nummer 49 willen we graag zo nog weer terug in de baan. En een vriendelijk verzoek even tussendoor aan de eigenaren van een tweetal veulens die gaan strijden om het beste veulen uit de stamboekmerriecatalogus nummer 10 en 49. U bent hierna aan de beurt, dus voor het enterkampioenschap. En dat zijn er maar 2 die gaan strijden om dit kampioenschap. Dus dat houdt in dat de enters zich ook al gereed kunnen gaan maken voor het kampioenschap. De enters kunnen zich ook al klaarmaken voor het kampioenschap en daarna de twenters. We willen graag de tempo erin houden. Volgens mij is iedereen klaar. Dan kijken we naar Pieter. We willen graag door, Pieter. En natuurlijk een mooie muziek en een applaus voor deze 2 geweldige veulens.
Nummer 57 kampioen. En nummer 29 reservekampioen 2023 Merrie Veulens, centrale keuring. Een applaus. En dan geef ik weer het woord aan Henk Dijkstra. Dan mag ik de jury uitnodigen die dit kampioenschap gaat bepalen. In dit geval mevrouw Esther Reen, ook tevens woordvoerder. En het gezelschap wordt gecompleteerd door de heren Johan van der Velde en Frans Smits. En vraag ik de beide kandidaten voor het kampioenschap voor het beste hengstveulen uit een stamboekmerrie om de piste te betreden. In catalogusvolgorde voorop, catalogus nummer 10 van de combinatie Schra en Winia. Die hebben we al eerder kunnen bewonderen in het kampioenschap van de hengstveulens. Jesper RS van Top en Twel. En daarna 49 Zena van Prijs. Die twee strijden dus een nieuwe rubriek, wat al op een tweetal fokdagen ook te zien was. Een initiatief vanuit de Fokkerijraad. Er is ook een extra prijs beschikbaar vanuit de Fokkerijraad. Namelijk, niet te versmaden, een dekking naar keuze van een goedgekeurde stamboekhengst. En die prijs die zal straks aan de winnaar worden overhandigd door een tweetal vertegenwoordigers van de Fokkerijraad. De heer Brand Schaap en de heer Sander Putman. Goed. Voorop dus catalogus nummer 10. Jesper RS van Top en Twel. Een jonge Alwin 469. Uit Wiske RS van Top en Twel. Stamboek preferent en prestatie. Moedersvader Brandes 345. Gefokt door en in eigendom bij de combinatie Schra en Winia in Oppenhuizen. Dan 49 Zena van Prijs. De vader is Pier 448. En de moeder Fabienne JL. Moedersvader is Door, een veulenboekhengst. Fokkereigenaar Thomas Prijs in Kevelaar. Uw attentie voor de jonge Alwin. Eventjes opstellen voor de jury en dan vanuit de ingang van de piste eenmaal rond in draf. En dan mag ik de heren Schaap en Putman alvast vragen om deze kant op te komen. Om straks dan aan de winnaar die cheque, die waardecheck, die staat voor een goedgekeurde hengst die de fokker van dat veulen dus mag gebruiken bij die stamboekmerrie. Dat is eigenlijk waar het hier om gaat. En het team van Stal de Kadik uw attentie, daar komt hij. Alwin keer Brandes. Om daarmee met nadruk ook aan te geven dat fokken met derde premiepaarden en stamboekmerries ook zeker waardevol kan zijn voor de bloedspreiding en ook gepromoot dient te worden. Vandaar ook dit initiatief vanuit de Fokkerijraad om hier een speciale prijs voor in het leven te roepen. Een heleboel mensen hebben dan toch nog de neiging op het moment dat een merrie geen ster wordt met 3 jaar, om er dan vervolgens ook maar niet mee te gaan fokken, omdat het papier dan zogenaamd niet meer vol is. Nou, dat wordt regelmatig gelogenstraft. We hebben natuurlijk goedgekeurde hengsten wel uit stamboekmoeders. Denk maar even aan de kampioen destijds vrij onverwacht en heel verrassend. Herre 524, ook uit de stamboekmoeder. Dus wat zegt een predicaat dan op een gegeven moment ook nog?
49 voor de jury. Zena van Prijs. Pier keer Door. En Door is een veulenboekhengst die een dekvergunning heeft voor in het buitenland. Fokkereigenaar Thomas Prijs in Kevelaar. En dan denk ik dat er bij zo'n gratis aangeboden dekking van een goedgekeurde stamboekhengst desgewenst ook nog een advies vanuit de Fokkerijraad gegeven kan worden, wat dan de beste combinatie zou kunnen zijn. En u hebt daarbij alle vrijheid om die hengst uit te zoeken die u wilt. Beste veulen uit de stamboek Moeder. Dat is de inzet hier in dit kampioenschap tussen 2 kandidaten. Mooi gelijnd ook. Deze jonge Pier. Makkelijk bewegend ook. En dan gaan we naar de ontknoping. Dan komen ze allebei nog even binnen. In stap. En dan krijgt zo dadelijk Esther Reen als woordvoerder van de jury de microfoon van mij. En zal zij u melden welk veulen gekozen wordt als kampioen van deze categorie. En wie uiteraard aansluitend ook die gratis aangeboden dekking vanuit de Fokkerijraad aangeboden krijgt. Esther, aan jou het woord. Dankjewel Henk. Wij hebben hier nog 2 veulens in de baan. Veulen nummer 10 en veulen nummer 49. Aan ons de taak om het beste veulen eruit te kiezen. Het hengstveulen is een heel sterk gebouwd veulen met een goede stap. Het merrieveulen is heel luxe qua type, een hoogbenige veulen met een goede draf. En dan moeten we kiezen welke vinden we nou beter. Wij hebben als beste gekozen veulen nummer 49. En daarmee kennen we dus de uitslag en vraag ik om op te stellen. En dan is het zo dadelijk, als de bijbehorende formaliteiten zijn vervuld, aan Brand Schaap en Sander Putman de eer om die waardebon voor een gratis dekking door een stamboekhengst om die uit te reiken. En dan mag ik de eigenaar, indien aanwezig, ook verzoeken de piste te betreden. Aha. Gefeliciteerd. Gratulieren moesten we dan zeggen, niet? Ja, wij zijn een internationaal stamboek. Je hebt allerhande nationaliteiten zo langzamerhand. En wie had dat 25 jaar terug durven voorspellen? Willen de heren ik nog wat zien? Oh, meneer Putman, ik net? Nee, dank u. Oh. Goed, ze staan hier in de piste namens de Fokkerijraad, Brand Schaap en Sander Putman. En een bloemetje, een dank uiteraard aan de Fokkerijraad voor dit initiatief, waarmee beoogd wordt nadrukkelijk om toch ook meer stamboekmerries te betrekken bij de fokkerij. Om zodoende de bloedspreiding nog te promoten ook. Even een fotootje.
Moment mal, kann ich Ihnen fragen, haben Sie vielleicht schon einen Hengst selektiert? Nein, noch nicht. Sie haben noch ganz viel Zeit dafür. Ja, ja. Nochmals gratulieren. Ja, bedankt. Goed, dan maken we nog een ereronde. Aanstal de Nieuwe Heuvel de eer om deze winnaar van deze gratis dekking. En wellicht, Tom, je weet het maar nooit, misschien zoekt hij wel een hengst van jullie uit. Je hebt er genoeg. Nee, geen pier in elk geval, zegt Tom. Nee, dat geloof ik graag. Maar de keuze is reuze bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Dat weten we allemaal. Goed. Ik zou zeggen, het team van de Nieuwe Heuvel, laat ze nog maar even een keer rond. Tom, ben je er klaar voor? Zum Arbeit, sagen wir dan in Duitsland. Uw applaus voor dit nieuwe initiatief vanuit de Fokkerijraad. En hij gaat vliegensvlug naar huis terug. Alvast de enters naar de vooropstelling. Graag de enters naar de vooropstelling voor het kampioenschap. En uiteraard aansluitend daarop de Twenters. Goed zo. Dank u wel, jury, Esther Reen, Johan van der Velde en Frans Smits. En dan begeef ik mij weer naar de zijkant en is het woord aan mijn collega Dick Brummel. Wij willen graag de volgende enters naar de vooropstelling. Nummer 60, 64, 67, 68 en 69. Dus de enters 60, 64, 67, 68 en 69 naar de vooropstelling. En daar komen ze al mooi aangestapt. Ze stonden al klaar, mooi in de schaduw, denk ik. En wat mij betreft mogen ze binnenkomen, Pieter. De jury is er klaar voor. Wie wordt er kampioen 2023 hier in Harig bij de enters? Nummer 60, Tini van het Rijsveld. Een Auwert keer Alwin. Fokker Leeuwen-Wiersma uit Damboude. Ja, nu komt het. Als u een programmaboekje heeft. En het komt uit een goed hart, u moet u maar denken. De eigenaar is Hamid Reza Ali Habidan uit Dubai. Ik zal het absoluut verkeerd uitgesproken hebben. Maar u... En zo zien we maar, we zijn een internationaal stamboek. Geweldig. En ook daar gaan onze Vriezen naartoe. Nummer 60, dan nummer 64, Frauke van de Oost-Rijn. En Wieboud keer Tjalle van T. Langhout-Bos uit Wilsrip. Dan krijgen we nummer 67 van Jem van Stal Asberg. Auwert keer Jouwe. Fokker-eigenaar J. van As uit Evenaars Vlaanderen uit IJsendoorn. Krijgen we nummer 68. Een Tiara van Kippenburg. Een Marcus keer Alke. Fokker-eigenaar Hendrik Eppinga. Dan krijgen we nummer 69. Venna van der Marren. Een Auwert keer Mijnze. Fokker K. Sipma uit Aalsum. En eigenaar J. van As Vlaanderen uit IJsendoorn. Dan hebben ze allemaal gehad. En dan mag de eerste zich opstellen voor de jury. En de rest mag de baan verlaten. Nummer 60, de Tina van het Rijsveld, de jonge Auwert, maar Alwin.
Stapt nu richting de jury. En zo gaan we van de veulens naar de enters. En zo zullen we het de komende dagen opbouwen. Straks nog de twenters. Morgen krijgen we de driejarigen. En zaterdag gaan we 4 jaar en ouder keuren. En uiteindelijk zullen we zaterdagmiddag uitkomen bij de kampioen en de reservekampioen van deze centrale keuring, nummer 60. Krijgt nummer 64, Frauke. De jonge Wieboud. Uit een chermerie van Tjalle. Nummer 64 stapt richting de jury. En dan gaan we weer 1 ronde draven. Nummer 64. De Wieboud maal Tjalle. Dan gaan we naar de nummer 67. Van stal Asberg. Auwert keer Jouwe. Fokker-eigenaar Jevenas Vlaanderen uit IJzendoorn. Nummer 67. En dan mag hij overgaan in de RAF, nummer 67. Auwert keer Jouwe. Nummer 68, Tiara van Kippenburg. Marcus keer Alke. Fokker-eigenaar Hendrik Ebbinga uit Oude Merdum. Nummer 68 staat opgesteld voor de jury. Alvast een verzoek aan de tweejarige merries. U mag al naar de vooropstelling komen. Tweejarige merries graag naar de vooropstelling.
En dan krijgen we nummer 69 in de baan. Fenna van der Marren. Auwert keer Mijnze. Fokker K. Sipma uit Alsem. En eigenaar is Jevenas Vlaanderen uit IJzendoorn. Nummer 69. En dan mag de rest weer binnenkomen. Nummer 69 mag in de baan blijven. En dan gaan we weer rondstappen. En weer op catalogus-volgorde. De jury zal ze nog even in de groep gaan bekijken. En dan zal zo bekend worden wie er kampioen wordt. En reservekampioen. De groep is weer compleet, stappen mooi rond. Ik denk dat de jury er bijna uit is. En de beste twee gaan we straks ook terugzien voor het algeheel jeugdkampioenschap. Twenters al graag naar de vooropstelling. De jury is eruit. En ik geef de microfoon aan Annemiek Elzinga. Dankjewel, Dick. Het kampioenschap Enters. Deze kwaliteitsvolle groep is vanochtend gekeurd door mijn collega's Jolanda, Johan en Wil. Daarom moest ik nu ook even wat langer kijken. Nummer 60 is een enter met heel veel ras, luxe, positieve romprichting en een ruime draf. Nummer 64, een grootramig enter met een goede voorhand, goed voorbeengebruik in de beweging. Nummer 67, een enter met een prachtig front, sierlijke beleiding en een opwaartse draf. Nummer 68, een enter met veel ras, goed ontwikkeld, ruime beweging, met name de stap. Nummer 69, een hoogbenig enter met een lichte hoofd-halsverbinding en een ruime draf. Voor ons is reservekampioen geworden. Nummer 60. En kampioen is geworden nummer 67. Eigenaren, gefeliciteerd.
Dankjewel Annemiek Elsinga voor de uitleg van deze groep enters. Nummer 60, Tini van het Rijsveld, reservekampioen. En nummer 67, Frauke van de Oost-Rijn. Oh nee, sorry, nummer 67, Fayen van Stal Asberg. De jonge Auwert Kerjouwe, kampioen 2023. In eigendom en gefokt door Jevenas Vlaanderen uit IJzendoorn. Van harte gefeliciteerd, fokkers en eigenaren. En natuurlijk willen we even graag de eigenaren bij de paarden. En deze twee merries zien we natuurlijk straks terug voor het kampioenschap. Nummer 67 en nummer 60 zien we terug voor het jeugdkampioenschap 2023 hier op de centrale keuring in Harig. Het kampioenschap Entermerries, nummer 67, kampioen, nummer 60, reservekampioen. De foto's zijn gemaakt, de bloemen zijn uitgereikt. Felicitaties aan de eigenaren en fokkers van deze prachtige paarden. En we gaan genieten van een ereronde. Een verzoek aan de tweejarige merries en volgens mij staan die al mooi onder de bomen opgesteld in de schaduw. Want in de zon wordt het toch wel warm. Jullie mogen richting de baan komen. Tweejarige merries en daarbij geef ik het woord weer aan Henk Dijkstra.
De Twentermerrien kunnen deze kant op komen. Catalogus nummer 73, 74, 76. '80 en 81. 5 stuks. De jury staat klaar. Mevrouw Jolanda Slootjes, mevrouw Annemiek Elzinga en de heer Johan van der Velde. Zij gaan zo dadelijk bepalen wie hier uit deze groep van 5 kanshebbers gekozen gaat worden als kampioen en reservekampioen. Dat is de inzet van de nu volgende strijd. En dan sluiten we straks af met mijn collega Dick Brummel voor het algemeen jeugdkampioenschap, waarbij de beste 2 enters het gaan opnemen tegen de beste 2 twenters. '73 Rosamunde van de Veluwe, van de hengst Arend 515, sport AAA. Moeder Francis von Friesenhof Altmark, een jongen Alwin 469. Fokker MK Godrin Tiel is eigendom bij stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. 74 Silke van de Polderhoeve, de Tiemen 503 uit een Marcusmoeder genaamd Dieke van de Polderhoeve, Stermerrie. Fokker Harry Tubben in Rutten, in eigendom bij Hendrik Eppinga te Oude Mirdum. Dan 76 Sunny uit Nooit Gedacht. Een jonge Ulbroon 502, Triple A Sport uit Berber uit Amen, Kroon AA van de hengst Sjalle 454. Fokker naar de combinatie Emmens en Berkepies in Nooit Gedacht. En dan hebben we natuurlijk nog 2. 80 Pien van HMV, Auwert 514 keer Alwin. Van de Vriezenstal van HMV in Alst. En tenslotte 81 Rieske, een jongen Mathies 504 uit Katier van Monting. Een sterdochter van Doitsen, fokkereigenaar W. Den Otter in Bruchem. De drafronde is aanstaande. Even opstellen met Rosamunde van de Veluwe. Een mooi deftig Twenter. Vanmorgen in die rubrieken dus ook geselecteerd voor dit kampioenschap. En we gaan eens kijken hoe het staat met de kansen. En dat is uiteraard aan de jury om dat op zijn juiste wijze te beoordelen. Uw attentie voor deze jonge Arend uit een Alwin moeder. En kan ze u bekoren, dan zou ik zeggen, beloon haar met een applaus. Dat is aan u, dames en heren. Een prima presentatie. Wij zeggen dan de eerste klap is een Daalderwurg op zijn Fries. De Friso Florian dressuurcompetitie begint om 3:30. 3:30 aanvangstijdstip van de Friso Florian competitie. Tweede kandidaat.
Silke van de Polderhoeve, catalogus nummer 74. Van de hengst Diemen 503, Sportelite AAA. Uit de stermerrie Dieke van de Polderhoeve, vader Marcus 491, fokker Harry Tubben in Rutte. En in eigendom bij Hendrik Eppinga, die hier bijna naast woont. Ook een royaal ontwikkeld Twenter. Vanmorgen op basis van haar verrichting toen ook geselecteerd in deze kampioensronde. En ja, dan moet je het opnieuw waarmaken. En dat is ja, niet altijd even gemakkelijk. Maar je hebt in elk geval een kans. 76 in aantocht. Sunny. Ja, Sunny uit Nooit Gedacht. De vader is Ulbran 502. De sport AAA hengst van Stal de Mersken. De moeder Berber uit Amen, een kroonmerrie van Tjalle. Fokkereigenaar een combinatie Emmens en Berkepies in Nooit Gedacht. En ook op basis van haar verrichtingen van vanmorgen in deze kampioensronde meelopend. En we gaan eens kijken, mooi ook van formaat. En dan kun je toch ook zien in zo'n presentatie dat die Twenters ook al iets meer bevestiging hebben dan soms bij de Enters het geval is. Hoewel wij natuurlijk over de beide koppaarden bij de Enters ook lovend konden zijn. Maar die Twentermerries begrijpen soms al vaak ietsje beter waar het om gaat. Een hele aansprekende presentatie derhalve van deze Ulbran van de combinatie Emmens en Berkepies. '80 in aantocht. Pier van HMV is on the way. De vader is Auwert 514, die hier toch zijn visitekaartje nadrukkelijk afgeeft op deze centrale keuring. Uit de Wolkje van de Zunne een model AA-merrie van Alwin 469, fokkereigenaar Friesenstal van HMV in Alst. Ook een heel aansprekende tweejarige. Met een mooi formaat ook. Met een fraai front ook. En de strijd is ongemeen fel en de verschillen zijn uitermate klein, dames en heren, als u het mij vraagt. Twenters fraai van ontwikkeling en in de meeste gevallen ook voorzien van uitstekende bewegingen. En dan gaan we naar de laatste kanshebber in dit geval, catalogus nummer 81, Rieske. Van de hengst Mathies, die ooit debuteerde op de hengstenkeuring met een kampioenschap. Daarna ook in de sport succesvol was met Robbie van Dijk. En hier een vertegenwoordiger in deze kampioensring heeft voor die hengst van de Stal van Manen in Ede. Deze Mathies 504 uit een Deutschen 430 moeder, 420 moeder moet ik zeggen. Fokkereigenaar W. den Otter in Bruchem. En het is aan Jasper van Manen en zijn assistenten om ook deze Mathies optimaal te presenteren aan u. Ook royaal ontwikkeld.
Veel statuur ook. En zeker ook een kanshebber voor het kampioenschap. Net als de overige kandidaten die nu gaan rondstappen. En dan horen we straks, nadat de jury, mevrouw Slootjes, mevrouw Elzinga en Johan van der Velde het eens zijn geworden over de reservekampioen, dan wel de kampioen. Ja, meld ik u nogmaals, mocht u het niet hebben meegekregen, de Florian competitie begint om 3:30. Veel kwaliteit in de baan, dames en heren, als je het mij vraagt. En we zullen zo dadelijk horen wat de overweging van de jury is geweest bij de keuze van de reserve en de kampioen. Is toch heerlijk ook voor een juryteam dat je zulke kwaliteitsvolle paarden in de piste hebt lopen. Die zeker qua ontwikkeling elkaar heel weinig onderdoen. Dan komt het natuurlijk aan op hele kleine details. Het verlossende woord wordt tot ons gesproken door Annemiek Elzinga. Dankjewel Henk. Wat een goede en prachtige rubriek Twente Merries. Nummer 73, lang gelijnd, sprekend oog, lichte hoofd-halsverbinding, positieve kruisligging, ruime beweging met veel zelfhouding. Nummer 74, veel ras, goed stappend, veel buiging in het achterbeen. Nummer 76, grootramig, sterk gebouwd, opwaartse draf. Nummer 80, modern gebouwd, jeugdig, fijn beenwerk, lichtvoetig, veel balans. Nummer 81, grootramig, hoogbenig, goed voorbeengebruik. Reservekampioen is voor ons geworden nummer 80. En kampioen is geworden nummer 73. Gefeliciteerd! Dankjewel. Dankjewel Annemiek Elzinga voor je toelichting. 2 sprankelende kampioenen, de een een reserve en de andere overtuigend. Kampioen, u hebt het Annemiek Elzinga horen vertellen. 2 hele aansprekende, moderne, Friese jonge paarden, waar we nog heel veel van mogen verwachten. Felicitaties uiteraard aan de beide fokkers, dan wel eigenaren. In dit geval fokker M.K. Gorter in Tiel en stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. En natuurlijk niet minder gefeliciteerd ook de Friesenstal van HMV in Olst. En aan onze directeur Marijke Akkerman de eer om de eresjerp uit te reiken. En natuurlijk zien we deze beide paarden straks terug wanneer mijn collega Dick Brummel het overal jeugdkampioenschap aan u gaat presenteren. De 2 beste enters en deze 2 toppers uit de Twente-rubriek, die gaan het algemeen jeugdkampioenschap betwisten. Daarvoor hebben we nog een presentatie van 1 sterruin. Een prachtig wandbord. Vanmorgen ontvingen alle rubriekswinnaars die fraaie kalender van de Frisian Horse kalender, waarbij alle stamboekhengsten die op die kalender te vinden zijn afgebeeld in een van de Friese 11 steden. Een echt collectors item en natuurlijk alleen al vanwege het goede doel zeer warm en van harte bij u aanbevolen. U vindt hem in de stand bij het stamboek.
De jonge arend, kampioen, een modern paard. 2 toppers en wie weet wat er nog meer in het vat zit voor de firma. De strijd is nog niet gestreden. De fotootjes zijn genomen, Johanna. En ik zou zeggen, als de laatste foto's dan ook zijn geschoten, de firma Koopmans en onze ringmeester Rijn Hettinga geeft het zijn voor een afsluitende ereronde. En dames en heren, uw applaus voor deze toppers uit dit kampioenschap van de Twentermerrien. En klapt u maar even mee, dames en heren. Voorop die sprankelende kampioen, Rosamunda van de Veluwe. En daarachter Pien van HMV. Zeer, zeer verdienstelijk reservekampioen. Genieten met een grote G, dames en heren. Dankjewel, jury, de dames Slootjes Elzinga en de heer Van der Velde. En dan geef ik het woord aan mijn collega Dick Brummel. En dan mag inmiddels de ruin 85, nummer 85, de sterruin binnenkomen. Vanmorgen gekeurd natuurlijk. En deze krijgt nog even een mogelijkheid om hier zich te laten zien. Mag even opstellen voor de jury en dan gaan we genieten van een geweldige ereronde voor deze hele mooie ruin. Leonardo, nummer 85. En ik wil alvast de enters, maar volgens mij zijn die al aanwezig en de Twentes blijven in de vooropstelling. Want we zullen echt door moeten. We gaan straks weer verder met de dressuur. En we willen graag voor het donker klaar zijn. Dus we houden een beetje druk op het programma. Maar dat mag zeker niet ten koste gaan van het keuren. Dan mag even een eerronde draven en even opstellen. Dan mag even de eigenaresse erbij komen. Nummer 85, Leonardo, Jurre Keert-Chalbert. Leonard Slot uit Darp is de fokker. En Rikster Ludema is de eigenaar van deze prachtige ruin. Geef deze ruin een mooie applaus. En natuurlijk mag de muziek onder. Want vaak worden onze Friese paarden daar alleen maar mooier van. En dan mag je even opstellen. En dan geef ik de microfoon aan Annemiek Elzinga. De eigenaresse van de ruin mag ook even in de baan komen. Dankjewel, Dick. Wat een goede presentatie van deze rastypische grootramige ruin. Met een sterke bovenlijn, goede romprichting, een ruime stap en een krachtige, ruime draf met veel gedragenheid. Eigenaar, gefeliciteerd. Prachtig horen van Annemiek Elzinga namens de jury. Nummer 85. En een trotse eigenaresse erbij, denk ik. Zeer trots. De bloemen zijn ontvangen. Het lint wordt geplaatst door Greetje Zwart. De foto's worden gemaakt. Even de lintendames erbij.
De ruin die dit jaar een eerste premie heeft gekregen op de keuring. En zich hier vandaag mocht laten zien op de centrale keuring nummer 85, Leonardo. Dankjewel, van harte gefeliciteerd, zowel Fokker als eigenaar. En dan gaan we genieten van een ereronde. En daarna willen we graag de enters en de twenters al bij de ingang hebben. Voor het jeugdkampioenschap. En geef deze ruin nog een applaus. En dan gaan we weer door met het kampioenschap voor de jeugd. 2 enters en 2 twenters. Wie wordt er kampioen? Wie wordt er een reservekampioen? Vier paarden gaan strijden om dit kampioenschap en reservekampioenschap 2023. Hier in het prachtige Harig. Vier kampioenen. Maar wie wordt er de algehele jeugdkampioen? En wie wordt er de reservekampioen? Alle vier al veel gepresteerd vanmorgen, vanmiddag al. En ze zullen nog 1 keer moeten gaan. Twee prachtige enters, nummer 60 en nummer 67. Maar ook 2 hele mooie twenters, 73 en 80. En er zal op het scherpst van de snede gestreden gaan worden. En dan mogen nummer 60 in de baan blijven en de anderen mogen de baan verlaten. Nummer 60. Nee, gewoon katalog volgen, hè? Nou ja, in ieder geval nummer 60 stelt zich nu op. Tini van het Rijsfield. De vader is Auwert. De moeder is Alwin. De fokker is El Wiersma uit Dambode. En ik zal het absoluut verkeerd zeggen. Maar de eigenaar is Hamid Reza Al Bandian uit Dubai. Nummer 60. En het is een kampioenschap, u mag rustig applaudisseren. Dankjewel voor de presentatie nummer 60. Krijgen we nummer 67. Nummer 67. Fayen van Stal Asberg. Auwert keer Jouwe. Fokkereigenaar Jevenaars Vlaanderen uit IJzendoorn.
Niet te gek. Laat ze mooi op eigen benen lopen. Ook weer zo'n prachtig enter. Nummer 67. Fayen van Stal Asberg. Auwert keer Jouwe. Mag 73 binnenkomen. 73. Arends keer Alwin. Rosamunde van de Veluwe. Fokker MK Gotter Tiel. En stoetrijgaloper uit Berkel en Rodenrijs is de eigenaar van dit hele mooie Twenter. Nummer 73. Toch altijd weer een mooi kampioenschap van de jeugd. En ook deze mag weer een ronde draven. En dan krijgen we nummer 80. Pien van HMV. Een dochter van Auwert. Moeders vader is Alwin. En fokkereigenaar is Friesenstal van HMV uit Olst. Nummer 80. De laatste van het viertal. En we lopen iets achter op het programma. De dressuur zou om 3 uur beginnen. Wij gaan zeker proberen het om 3:30 te laten starten. Daarvoor hebben we nog een kwartier. Maar dat gaat lukken. De andere 3 mogen inmiddels alweer bij de ingang gaan staan. Nummer 80. Auwert keer Alwin. En dan mogen jullie alle 4 weer de baan in komen. Komt u maar. Vier stuks. Er zullen er 2 afvallen. We houden een kampioen en een reservekampioen over. En ik kan alvast zeggen dat we een geweldige ochtend en middag hebben gehad. Wat betreft het keuren van de rubrieken, Veulens, Enters, Twentes en de Ruin. Een heel mooi kampioenschap al gezien bij de Veulens. En nu gaan we zien wie er het jeugdkampioenschap 2023 binnen gaat halen en wie de reservekampioen wordt. 2 Enters, 2 Twenters.
De jury is eruit. En dan geven we ook het woord aan Annemiek Elzinga. Dankjewel, Dick. Wat moet ik nog zeggen over zoveel kwaliteit? Wat een goede strijd tussen deze prachtige jeugd. We gaan over tot het kampioenschap. Reservekampioen is geworden nummer 73. En kampioen is geworden nummer 67. Eigenaren, gefeliciteerd. Ja, mooi toch? Maar natuurlijk ook aan de twee die de baan gaan verlaten. Onze grote dank. Ze hebben gestreden. Het zijn twee hele mooie. Een enter en een twenter. Maar ja, er kunnen er maar twee overblijven. En dat zijn nummer 67 en nummer 73. 67 kampioen. En nummer 73 reservekampioen. ...67, de mooie dochter van Auwert, Fayen van Stal Asberg. Moedersvader Jouwe, fokker-eigenaar Jevenas Vlaanderen uit IJzendoorn. En we willen jullie toch even graag in de baan. En ja, het Friese paard brengt altijd veel emotie mee. En dat zien we nu. Het komt mooi op de livestream. Van harte gefeliciteerd. Geweldig. Maar natuurlijk ook de felicitaties aan nummer 73, Rosamunde van de Veluwe. De Arend keer Alwin. En in eigendom van stoetrijgeloper uit Berkel en Rode Reis. Van harte gefeliciteerd. Nummer 67 kampioen, nummer 73 reservekampioen. Kampioen nummer 73 reservekampioen. Kampioen nummer 73 reservekampioen. 73 reservekampioen. 70 reservekampioen. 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 Kampioen. Een prachtig plaatje met een zeer trotse eigenaresse, kan ik u vertellen. Ja, en we gaan je zaterdag weer zien. De foto's zijn gemaakt.
Dan gaan we natuurlijk even nog een mooie foto maken van de reservekampioen nummer 73. 2 geweldige paarden. We kunnen rustig zeggen dat we genoten hebben vandaag. Onder hele mooie weersomstandigheden. En het is nog niet voorbij. We gaan straks heel snel de baan vergroten of ombouwen naar de dressuur. En gaan we verder met de Friso Florian bokaal. We gaan genieten van een ereronde. En daar willen we natuurlijk ook een stuk muziek onder. En we gaan een enorm applaus geven aan deze 2 geweldenaren. Nummer 67 en nummer 73. En we zien nummer 67 en 73 zaterdag terug voor het algeheel dagkampioenschap. Dankjewel. Wat betreft het keuren zit erop. Maar we gaan zeker nog genieten van de paarden onder het zadel. En daarbij geef ik het woord, denk ik, of weet ik wel zeker, aan Yvette Pen.